Goedemorgen en welkom bij de eerste bezichtiging van de Hengstenkeuring 2026. Het is vandaag de derde dag van de eerste bezichtiging. Zijn de hengsten sterwaardig en worden ze doorverwezen naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden? Deze vragen worden vandaag beantwoord. U krijgt vandaag 8 groepen te zien met hengsten die zich presenteren. Mijn naam is Dianne Posma en ik zal een toelichting bij de hengsten verzorgen en u zo goed mogelijk op de hoogte houden van het reilen en zeilen vandaag. We wensen iedereen heel veel succes. U ziet op de straat nummer 124 Theo Herne van het Boetehium. En Theo is een nakomeling van Johannes en moedersvader is Torben 466. Theo komt uit stam 128 en is geboren op 3 juni 2022. De schofthoogte is 1,62 meter. Het inteeltpercentage is 1,56% en de verwantschap is 18%. Fokker-eigenaar is E. Russen Klaasens uit Wijnjewoude. A warm welcome for our friends from abroad. Welcome at the first viewing of 2026. At first you see numbered 124, Theo Herne van het Boetehium. His age is 3 years old. His father is Johannes 484 and his mother is a mare from Torben 466. His kinship is 80%. His height at withers is 1 meter and 62 centimeters. And his grandmother is a star mare from Torben. De volgende hengst is nummer 125, M. Kwaliteit van Dijkmania Staten. Kwaliteit is een nakomeling van Nuttigt van Dijkmania Staten en moeder is Griet van Dijkmania Staten, dus een model sportmerrie uit Beert. Kwaliteit komt uit stam 49 en is geboren op 9 juli 2020. Het heeft een inteeltpercentage van 0,59% en de verwantschap is 17,24%. Fokker-eigenaar is D.B. Dijkman uit Marsum. The next one is number 125, M. Kwaliteit van Dijkmania Staten. He is from Nuttigt van Dijkmania Staten and his mother is Griet van Dijkmania Staten from Beert 411. He has a kinship from 17.24%
and he is from breeding line 49. De volgende hengst is nummer 126, Rijn van de Piekenstjelp. Rijn komt uit stam 8 en is geboren op 15/5/2021. Rijn heeft een inteeltpercentage van 1,17% en een verwantschapspercentage van 18,15%. De stokmaat is 1,64 meter en Rijn is een nakomeling van Tiemen 503. En de moeder is een nakomeling van Maurus 441. Fokker is A. Bouma uit Boelenslaan en de eigenaar is A. Bouma en G.A. Bouma uit Boelenslaan. Next one is 126, Rijn van de Piekenstjelp. Rijn his father is Tiemen 503 and his mother is a Starmare from Maurus 441. His kinship is 18.15% and his height at withers is 1,64 meter. The owner is A. Bouma and G.A. Bouma from Boelenslaan.
Nummer 127, Tabe van Tersol. Tabe komt uit stam 30 en is geboren op 27 maart 2022. Tabe heeft een inteeltpercentage van 2,15% en een verwantschapspercentage van 18,5%. De schofthoogte is 1,64 meter. Tabe is een nakomeling van Detmer 519 en komt uit een stermerrie van Johannes 484. Fokker is R. Kiestra en eigenaar is A. de Vries uit Terband en L. Riemsma uit Langelo. The next stallion is number 127, Tabe van Tersol. Tabe is born at 27/3/2022. His father is Detmer 519 and his mother's father is Johannes 484. He has a kinship from 18.5% and his height at withers is 1 meter and 64 centimeters. De volgende hengst is nummer 128, Wikke KDG. Wikke komt uit stam 110 en is geboren op 26 mei 2023. Wikke heeft een inteeltpercentage van 0,59% en een verwantschapspercentage van 18,09%. De vader van Wikke is Matties 504 en moeders vader is Torben 466. De stokmaat van Wikke is 1,62 meter en fokker-eigenaar is J. Kistemaker de Goede uit Warder. The next stallion is number 128, Wikke KDG. Wikke is born at 26th of May 2023. His father is Matties 504 and his mother's father is Torben 466. He has a kinship of 18.09% and his height at withers is 1 meter and 62 centimeters.
Nummer 129, Xavi Senno van het Boetehium. Xavi komt uit stam 128 en is geboren op 12 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en het verwantschap is 18,18%. De schofthoogte van Xavi is 1,63 meter en Xavi is een nakomeling van Ulbran 502 uit de stermerrie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar is E. Russen-Klaasens uit Waanjewoude. The next stallion is number 129, Xavi Senno van het Boetehium. Xavi is born at the 12th of April 2023. He has a kinship of 18.18% and his father is Ulbran 502 and his mother is a star mare from Tjalle 454. He has a height at withers from 1 meter and 63 centimeters. De volgende hengst is nummer 130, Wiebren van de Koendersborg. Wiebren komt uit stam 19 en is geboren op 17/5/2023. Het inteeltpercentage van Wiebren is 1,37% en Wiebren heeft een verwantschap van 18,5. De schofthoogte is 1,63 meter en Wiebren is een nakomeling van Ulbran 502 uit de stermerrie van Tjalle 454. De fokker is Joke Ausma uit Nuis en eigenaar is T.J. Bosma uit Kalmerswaag en Justin en Danielle Piastik uit Feeding Hills. The next stallion is number 130, Wiebren van de Koendersborg. He is born on 17/05/2023 and has a kinship from 18.5%. The father of Wiebren is Ulbran 502 and his mother's father is Tjalle 454. He has a height at withers of 1 meter and 63 centimeters.
De volgende hengst is nummer 131, Woender van de Zomerdijk. En Woender komt uit stam 65 en is geboren op 18 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en zijn verwantschap is 17,48%. Woender heeft een schofthoogte van 1,66 meter en is een nakomeling ook weer van Ulbran 502 uit de modelmerrie van Torben 466. Fokker is H.H.M. Smit uit Wochnum en eigenaar is S.J. Ruiter uit Nebeets en Rut Scheik uit Eli. The next stallion is number 131, Woender van de Zomerdijk. He is born at 18/5/2023 and has a kinship from 17.48%. His height at Witters is 1 meter and 66 centimeters. The father of Woender is Ulbran 502 and his mother is a model mare from Torben 466. En we gaan door met nummer 132, Willem van het Tolhekken. Willem komt uit stam 22 en is geboren op 24 juni 2023. Willem heeft een inteeltpercentage van 0,20% en een verwantschapspercentage van 18,58%. De stokmaat van Willem is 1,62 meter en Willem is een nakomeling van Johannes 484 en moeders vader is Andries 414. Fokker is Astrid ten Bos uit Nijesleek en de eigenaar is familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Next in line is number 132, Willem van het Tolhekken. Willem is born at 24/6/2023. He has a kinship of 18.58% and his height at Witters is 1 meter and 62 centimeters. His father is Johannes 484 and his mother's father is Andries 415.
Nummer 133, O Koning van Dijkmania-Staten, komt uit stam 49 en is geboren op 4 juli 2020. Het inteeltpercentage is 0,98% en het verwantschapspercentage is 16,76. De schofthoogte is gemeten op 1,62 meter. En O Koning is een nakomeling van Nuttigt van Dijkmania-Staten en komt uit een stamboekmerrie van Vonger 478. Fokker-eigenaar is D.B. Dijkman uit Marsum. Next stallion is number 133, O Koning van Dijkmania-Staten. He is born at 4/7/2020 and he has a kinship from 16.76%. His height at withers is 1,62 meter and his father is Nuttigt van Dijkmania-Staten. His mother is a mare from Vonger 478. De volgende hengst is nummer 134, Tjimme B. Tjimme komt uit stam 61 en is geboren op 27 juni 2022. Tjimme heeft een inteeltpercentage van 1,37% en een verwantschapspercentage van 18,24. De schofthoogte van Tjimme is 1,64 meter en Tjimme is een nakomeling van Teun 505 uit een kroonmerrie van Alwin 469. Fokker-eigenaar is H. Bos uit Hierden. The next stallion is number 134, Tjimme B. Tjimme is born at 27 of June 2022 and he has a kinship from 18.24%. His height at withers is 1,64 meter and his father is Teun 505. His mother is a crown mare from Alwin 469.
De volgende hengst is nummer 135, Vallegro Ellemoze. Hij komt uit stam 10 en is geboren op 18 april 2022. Vallegro heeft een inteeltpercentage van 0,98% en zijn verwantschap is 17,99. De schofthoogte is 1,61 meter en de vader is Maurits 437. Vallegro komt uit de stermerrie van Nane 492 en fokker-eigenaar is H.N.J. Jurgensen uit Noordborg. The next stallion is number 135, Vallegro Ellemoze. He is born of 18/4/2022 and his kinship is 17.99%. His height at withers is 1 meter and 61 centimeters and his father is Maurits 437. His mother is a star mare from Nane 492. Nummer 136 is afwezig en dat betekent dat we doorgaan met nummer 137, Waldemar van de Klaster. Waldemar komt uit stam 14 en is geboren op 12 mei 2023. Waldemar heeft een inteeltpercentage van 1,17% en zijn verwantschap is 17,7%. De schofthoogte van Waldemar is 1,63 meter en het is een nakomeling van Teun 505 uit een stermerrie van Torben 466. Fokker-eigenaar is O.M. Maus uit Kouden. Number 136 is not here, so we are going further with 137, Waldemar van de Klaster. He is born of 12 of May 2023 and he has a kinship of 17.7%. His height at withers is 1 meter and 63. His father is Teun 505 and his mother's father is Torben 466.
Gaan we door met nummer 138, Wispe van een Rijwij. Wispe komt uit stam 2 en is geboren op 24 april 2023. Wispe heeft een inteeltpercentage van 0,78% en zijn verwantschapspercentage is 17,94%. De stokmaat is 1,58 meter en Wispe is een nakomeling van Tjalle 454 uit een stersportmerrie van Torben 466. Fokker-eigenaar is I. de Vries van Vliet uit Oosterwolde. The next stallion is number 138, Wispe van een Rijwij. He is born on 24 April of 2023 and his kinship is 17.94%. His height at withers is 1 meter and 58 centimeters and his father is Johannes 484. His mother is a star sport mare from Torben 466. En we gaan door met nummer 139, Jip van de Pellendijk. Jip komt uit stam 50 en is geboren op 25 mei 2023. Jip heeft een inteeltpercentage van 2,73% en een verwantschapspercentage van 18,05%. De stokmaat van Jip is 1,64 meter en zijn vader is Fouke 520 en moeders vader is Timon 456. Fokker is S. de Graaf Bredhouwer uit Aalten en eigenaar is R.J. Rienstra uit Wommels. Next stallion is number 139, Jip van de Pellendijk. He is born on 25 of May 2023 and he has a kinship from 18.05%. His height at withers is 1 meter and 64 centimeters and his father is Fouke 520. His mother's father is Timon 456.
gaan we door met nummer 140, Walt RM. Walt komt uit stam 167 en is geboren op 25 maart 2023. Walt heeft een inteeltpercentage van 0,00% en zijn verwantschap is 18,38%. De schofthoogte van Walt is 1,60 meter en Walt is een nakomeling van Johannes 484 en moeders vader is Uldrik 457. Fokker is R. de Ram uit Noordwolde en eigenaar is PAM Botman uit Hoofddorp. The next stallion is number 140, Walt RM. Walt is born at 25 of March 2023 and he has a kinship from 18.38%. His height at withers is 1 meter and 60 centimeters and his father is Johannes 484. Mother's father is Uldrik 457. De volgende hengst is nummer 141, Kanon van Dijkmania Staten. Hij komt uit stam 104 en is geboren op 2 juli 2020. Het inteeltpercentage is 1,37% en de verwantschap is 17,91%. De schofthoogte is 1,64 meter en Kanon is een nakomeling van Bokker van Dijkmania Staten. En moeders vader is Jesse 435. Fokker-eigenaar is D.B. Dijkman uit Marsum. Number 141, Kanon van Dijkmania Staten. He is born of 2 July 2020 and his kinship is 17.91%. His height at withers is 1 meter and 64 centimeters and his father is Bokker van Dijkmania Staten. Mother's father is Jesse 435.
Dan gaan we door met catalogusnummer 142, TaylorMade of Fimbo. Hij komt uit stam 187 en is geboren op 7 mei 2022. Het inteeltpercentage is 0,78% en het verwantschapspercentage is 17,95%. De stokmaat is 1,65 meter. TaylorMade is een nakomeling van IME 507 en komt uit de model Sport AA-merrie van Heike 482. Fokker-eigenaar is Helle Fimbo uit Julsminde. Number 142, TaylorMade of Fimbo, is born of 7/5/2022 and his kinship is 17.95%. His height at withers is 1 meter and 65 centimeters. His father is IME 507 and his mother is a model sport mare from Heike 482. Nummer 143, Slatan van de Shamrock. Slatan komt uit stam 13 en is geboren op 31 maart 2023. Hij heeft een inteelpercentage van 0,78% en een verwantschapspercentage van 18,17%. De schofthoogte is 1,65 meter en Slatan is een nakomeling van Fouke 520. En moeder is een sterpreferente merrie van Beert 411.
Fokker is A.G. Karnebeek uit Beckum en eigenaar is Tom Vinnema uit Luttelgeest. The next stallion is number 143, Zlatan van de Shamrock. He is born of 31/3/2023 and he has a kinship of 18.17%. His height at withers is 1 meter and 65 centimeters and his father is Fouke 520. His mother is a star preference mare van Beert 411. Dan gaan we door met catalogus nummer 144, Wopke van Hielstedt-Oostergaard. Wopke komt uit stam 25 en is geboren op 6 mei 2023. Wopke heeft een inteelpercentage van 0,39% en zijn verwantschap is 18,49%. De stokmaat is 1,65 meter. Wopke is een nakomeling van Johannes 484 en komt uit de stermerrie van Norbert 444. Fokker-eigenaar is H.J. Oosterhof uit Zuldrup. The next stallion is number 144, Wopke van Hielstedt-Oostergaard. Wopke is born at 6 May 2023 and he has a kinship of 18.49%. His height at withers is 1 meter and 65 centimeters and his father is Johannes 484. His mother is a star mare from Norbert 444.
Nummer 145 is niet aanwezig en daardoor gaan we door met nummer 146, Walter HFP. Walter komt uit stam 102 en is geboren op 28 juni 2023. Walter heeft een inteeltpercentage van 0,39% en een verwantschapspercentage van 18,26%. De stokmaat van Walter is 1,64 meter. Walter is een nakomeling van Tierde 501 uit de stermerrie van Reinder 452. Fokker-eigenaar is T.J. Bosma uit Kalmenswaag. Number 145 is not present. So number 146, Walter HFP. He is born at 28th of June 2023 and he has a kinship of 18.26%. The height at Witters is 1 meter and 64 centimeters and his father is Tiede 501 and the mother of Walter is a star mare from Reinder 452. Nummer 147, Wilke. Wilke komt uit stam 43 en is geboren op 27 juli 2023. Wilke heeft een verwantschapspercentage van 18,55% en een inteeltpercentage van 6,45%. De stokmaat van Wilke is 1,63 meter en Wilke is een nakomeling van Johannes 484. Moedersvader is IJzer 489 en fokker is ALH Effink uit Enter en eigenaar is familie Age Okkema uit Siegerswoude. The next stallion is number 147, Wilke. Wilke is born on 27th of July 2023 and he has a kinship of 18.55%. His height at Witters is 1 meter and 63 centimeters and his father is Johannes 484. Mother's father is IJzer 489.
Nummer 148, Jip S. Jip komt uit stam 12 en is geboren op 6 april 2023. Jip heeft een inteeltpercentage van 0,59% en een verwantschapspercentage van 18%. De stokmaat van Jip is 1,67 meter en Jip is een nakomeling van Johannes 484. Moeders vader is Dries 421. Fokker is AAC Glas Schipper uit Zuid-Schermer en eigenaar is S.J. Ruiter uit Nijbeets en Rut Scheik uit Eli. The next stallion is number 148, Jip S. Jip is born of 6 April 2023 and he has a kinship of 18%. His height at withers is 1 meter and 67 centimeters. En Johannes 484 is the father. Mother's father is Dries 421. Nummer 149 is afwezig. Daarom gaan we door met nummer 150. Patser van Dijkmania Staten. Patser komt uit stam 49 en is geboren op 8 juni 2021. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,98% en zijn verwantschapspercentage is 16,76%. De stokmaat is 1,64 meter. En Patser is een nakomeling van Nuttert van Dijkmania Staten. En moeders vader is Vonger 478. Fokker-eigenaar is D.B. Dijkman uit Marsum. Number 149 is not present. Thereby we go further with number 150. Patser van Dijkmania Staten. Patser is born at 8/6/2021 and he has a kinship of 16.76%. His height at withers is 1 meter and 64 and his father is Nuttert van Dijkmania Staten. Mother's father is Vonger 478.
Gaan we door met nummer 151, Walt van der Hargenweg. Walt komt uit stam 24 en is geboren op 21 april 2023. Walt heeft een inteeltpercentage van 0,39% en zijn verwantschapspercentage is 18,1%. De stokmaat is 1,63 meter en Walt is een nakomeling van Auwert 514 en moeder is een stermerrie van Dries 4221. Fokker is NJM Kooijman uit Schoorl en eigenaar is SJ Ruiter uit Nijbeets en Rut Sjaik uit Eli. Number 151, Walt van der Hargenweg. Walt is born of 21 of April 2023 and he has a kinship of 18.1%. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters. Walt's father is Auwert 514 and his mother is a star mare from Dries 421. Dan gaan we door met catalogus nummer 152, Wobbe van Burgermerheide. Wobbe komt uit stam 110 en is geboren op 11 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,78% en zijn verwantschapspercentage is 18,17%. De stokmaat is 1,68 meter en Wobbe is een nakomeling van Ulbrand 502 uit de stermerrie van Tjalle 454. Fokker is PH van de Meulen uit Huddegerriep en eigenaar is PAM Botman uit Hoofddorp. The next stallion is number 152, Wobbe van Burgermerheide. Wobbe is born at 11/5/2023 and he has a kinship of 18.17%. His height at withers is 1 meter and 68 centimeters and his father is Urban 502. His mother is a star mare from Tjalle 454.
Nummer 153, Xanthos van Boeterheideveld. Xanthos komt uit stam 30 en is geboren op 18 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,59% en een verwantschapspercentage van 17,48%. De schofthoogte is 1,67 meter. De vader van Xanthos is Friso 518 en moedersvader is Zaken 449. Fokker-eigenaar is T. Duin en P. Klo uit Wanjewoude. The next stallion is number 153, Xanthos van Boeterheideveld. Xanthos is born at 18/5/2023 and he has a kinship of 17.48%. His height at withers is 1 meter and 67 centimeters. The father of Xanthos is Friso 518 and mother's father is Zaken 449. De laatste hengst van deze groep is nummer 154, Wiede R. Wiede komt uit stam 8 en is geboren op 13 maart 2023. Heeft een inteeltpercentage van 2,34% en zijn verwantschapspercentage is 18,3%. De schofthoogte is 1,66 meter en het is een nakomeling van Alwin 469 uit de sterpreferente merrie van Deutzen 420. Fokker-eigenaar is R. de Jong uit Oude Horne. The last stallion of this group is number 154, Wiede R. He is born at 13 of March 2023 and he has a kinship of 18.3%. His height at withers is 1 meter and 66 centimeters and his father is Alwin 469. His mother is a star preferent mare from Deutzen 420.
En nummer 154 was de laatste van de eerste groep van vandaag. En dat betekent dat we nu een kleine pauze van ongeveer 15 minuten hebben. En daarna doorgaan met de kooi. Number 154, 45 was the last one from the first group. And in maybe 15 minutes we will be back.
En we beginnen met de eerste kooigroep van vandaag, nummer 124, Theo Herne van het Boetehium. Theo is geboren op 6 maart 2022 en heeft een inteeltpercentage van 1,56 meter, of 1,56%. Hij komt uit stam 128 en de schofthoogte is 1,62 meter. Theo die komt uit Amelie. En Amelie is een modelsport AA-merrie van Torben. De grootmoeder is Gerda A, een sterpreferente merrie van Heinze 354. En de overgrootmoeder is Trude B, een sterpreferente merrie van Jildert 5299. De vader van Theo is Johannes 484. Fokker-eigenaar is E. Russen-Klaasens uit Wijnwoude. The first stallion is number 124, Theo Herne van het Boetehium. Theo is born at 6 March 2022 and his father is Johannes 484. Mother's father is Torben 466 and the mother is a model sport mare from Torben. His grandmother is Gerda A, a star preferred mare from Heinze 354. Nummer 125, kwaliteit van Dijkmania Staten. En kwaliteit is geboren op 7 september 2020 en heeft een inteeltpercentage van 0,59% en komt uit merriestam 49. De stokmaat van kwaliteit is 1,64 meter. Kwaliteit is een nakomeling van Nuttigt van Dijkmania Staten. En moeder is de model sport AAA-merrie Griet van Dijkmania Staten, een nakomeling van Beert 411. Moeders moeder is Tjitske van de Zonschaten, een stermerrie van Volkert 353. The next stallion is number 125, kwaliteit van Dijkmania Staten. He is born on 7 September 2020 and his height at withers is 1,64 meter.
His father is Nuttigt van Dijkmania Staten and his mother is Giet van Dijkmania Staten, a model sport mare with a AAA EBOB score from Beard 411. Dan gaan we door met nummer 126, Rijn van de Piekenstjelp. Rijn komt uit stam 8 en is geboren op 15 mei 2021. Rijn heeft een inteelpercentage van 1,17%. De stokmaat is 1,64 meter en Rijn is een nakomeling van Tiemen 503 en komt uit stermerrie Pirkjen van Maurus 441. De grootmoeder van Rijn is Annegje, een sterpreferente prestatiemerrie van Govert 369 en daarvoor zit een model sportmerrie Inskjen van Feitse 293. The next one is number 126, Rijn van de Piekenstjelp. He is born at 15/5/2021 and his height at withers is 1,64 meters. His father is Tiemen 503 and his mother's father is Maurus 441.
Gaan we door met nummer 127, Tabe van Tersol. Tabe komt uit stam 30 en is geboren op 27 maart 2022. Tabe heeft een inteeltpercentage van 2,15% en een stokmaat van 1,64 meter. Tabe is een nakomeling van Detmer 519 en komt uit stermerrie Atje van Tersol, een nakomeling van Johannes 484. Grootmoeder is Ulkje van de Badwij, een stermerrie van Olaf. En overgrootmoeder is de modelsportpreferente AA-merrie Hinke van de Badwij, een nakomeling van Vetse 349. De fokker is R. Kiestra uit Ernsum en eigenaar is A. de Vries uit Terband en L. Riemsma uit Langelo. The next one is 127, Tabe van Tersol. Tabe is born on 27th of March 2022 and he has a height at withers of 1 meter and 64 centimeters. The father is Detmer 519 and his mother's father is Johannes 484. The mother is a star mare, the grandmother is also a star mare and the great-grandmother is a model sport preference mare from Vetse 349. Dan gaan we verder met nummer 128, Wikke KDG. Wikke komt uit stam 110 en is geboren op 26 mei 2023. Wikke heeft een inteeltpercentage van 0,59% en een stokmaat van 1,62 meter. Wikke komt uit de hengst Mathies 504 en de moeder Veronica van den Kamperdijk komt uit Torben 466. Grootmoeder Thea van den Kamperdijk is een stermerrie van Velle 422 en overgrootmoeder is een stermerrie van een Jurre 284. Fokker-eigenaar is J. Kistenmaker de Goede uit Waarder.
The next stallion is number 128, Wikke KDG. Wikke is born of the 26th of May 2023 and his height at withers is 1 meter and 62 centimeters. His father is Matisse 504 and his mother is a mare from Torben 466. Dan gaan we door met nummer 129, Xavi Senno van het Boetehium. Xavi komt uit stam 128 en is geboren op 12 april 2023. Xavi heeft een inteeltpercentage van 0,39% en een stokmaat van 1,63 meter. Xavi is een nakomeling van Ulbran 502 en de moeder is een stermerrie van Tjalle 454. De grootmoeder Gerda A is een sterpreferente merrie van Heinze 354 en de overgrootmoeder Truda B is een sterpreferente merrie van Jildert 299. Fokker-eigenaar is E. Russen-Klaasens uit Waaienwoude. The next stallion is number 129, Xavi Senno van Boetehium. Xavi is born on 12 April 2023. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters. And his father is Ulbran 502. And his mother is a star mare from Tjalle 454.
Dan gaan we door met nummer 130, Wiebren van de Koendersborg. Wiebren komt uit stam 19 en is geboren op 17 mei 2023. Heeft een inteeltpercentage van 1,37% en een stokmaat van 1,63 meter. Wiebren is een nakomeling van Ulbran 502 en de moeder Deborah Elske GT is een stermerrie van Tjalla 454. Grootmoeder is Elske GT en dat is een stermerrie van Feitse 293. En overgrootmoeder Ellie R is een stermerrie van Heerke 254. Fokker is Joke Ausma uit Nuis en eigenaar is T.J. Bosma uit Kallenbezwaar en Justin en Danielle Piasik uit Feeding Hills. Next one is number 130, Wiebren van de Koendersborg. Wiebren is born at 17 of May 2023 and he has a kinship of 18.5%. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters and his father is Ulbran 502. His mother is a starmare from Tjalla 454. En de laatste van deze groep is nummer 131, Woender van de Zomerdijk. Woender komt uit stam 65 en is geboren op 18 mei 2023. Woender heeft een inteeltpercentage van 0,39% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Woender is een nakomeling van Ulbran 502 en komt uit Fine van de Zomerdijk, een model AA-merrie van Tarben 466. Grootmoeder is Wiekje van de Benninger, een ster sportmerrie van Faber 348. En overgrootmoeder is Marijke van de Benninger, een ster A-merrie van Tjerk 328. Fokker is H.H.M. Smit uit Wochnum en eigenaar is S.J. Ruiter uit Nijbeets en Rut Scheik uit Eelui.
The last stallion of this group is number 131, Wonder van de Zomerdijk. He is born at 18/5/2023 and he has a kinship of 17.48%. His height at withers is 1 meter and 66 and Ulbran 502 is his father. The mother is Fine van de Zomerdijk, a model RR mare from Darben 466. Er is deze week een heel team aan de slag om het enorme aantal hengsten dit jaar dat is aangemeld voor de eerste bezichtiging te beoordelen. In de kooi zit hier ook een nieuw kooiteam. Vandaag zijn dat Zale Visser, Rob de Bruin, Geertje van der Veen, Martinus Hoekstra en dit doen zij onder leiding van Wim Kazemier. De HKC, dat zijn Ellen van Gastel, Popke van der Meulen en juryvoorzitter Corrie Terpstra van der Meer. En Corrie zal zo meteen de uitslag van de eerste groep bekendmaken.
Dames en heren, de jury die is eruit en het woord is aan juryvoorzitter Corrie Terpstra van der Meer. Ja, dankjewel. De uitslag van groep nummer 17. Nummer 124 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 125, een hengst die met een hele klassieke opdruk, die iets neerwaarts gebouwd is. Iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een paard met heel veel front en voldoende rasuitstraling. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Is erg hellend in het kruis. Hengst beschikt over voldoende kwaliteit beenwerk, hele royale hoeven. Is iets gehoekt in het achterbeen. In stap moet hij iets meer regelmaat laten zien. Is wel correct in de bewegingsafloop voor. Draaft hij met een goed krachtig achterbeen. De galop is met voldoende sprong en voldoende lichaamsgebruik. Zou daarin nog iets opwaartser mogen gaan. Deze hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. Nummer 126, een jeugdige hengst met veel rasuitstraling die in het middenstuk iets gerekt is. Ook iets meer aansluiting in de lendenen mag hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets week gekoot. In de stap stapt hij erg gehaast, ook erg kort en mist daarin soms iets de tact. Is wel correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. De draf draaft hij met voldoende buiging in het achterbeen, ook met voldoende kracht. De galop is erg onstuimig en zou iets opwaartser gesprongen mogen worden. Deze hengst wordt vandaag geen ster en ook geen doorverwijzing. Nummer 137, een hengst met een luxe rasuitstraling die met veel front, hengst die iets neerwaarts gebouwd is. Ook in de bovenlijn iets geslotener mag zijn. Heeft fijn beenwerk met een goede kwaliteit. In de stap zien we een toch iets korte pas die ook iets gehaast is. Iets meer de pas mag afmaken. Hetzelfde zien we eigenlijk een beetje terug in de draf. Draaft met een iets hoger ritme. Zou iets meer buiging in het achterbeen mogen hebben. Ook iets meer kracht in het achterbeen. Beschikt wel over een handige galop met voldoende sprong. Ook voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. (128) wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Nummer 129, een hele jeugdige, langgelijnde hengst die iets edeler in de rasuitstraling mag zijn. Ook iets sterker in de bovenlijn. Hengst heeft een hoog en hellend kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven. In stappen blijft hij iets kort, is voldoende taktmatig, ook correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf zien we een draf die iets neerwaarts blijft, die ook iets meer draging in het achterbeen mag tonen. De galop maakt hij wel een ruime sprong, maar houdt daarbij de rug iets vast. Zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing naar de tweede bezichtiging.
130, een voldoende jeugdige hengst die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, iets edeler in het hoofd. Heeft wel een lichte hoofd-halsaansluiting, voldoende lange hals die iets verticaler mag zijn, is iets stijl in de schouder. Voldoende in de bovenlijn met wel een hellend kruis. Het beenwerk moet duidelijk meer kwaliteit uitstralen. In de stap is hij iets gehaast, mist daarin ook de tact. De bewegingsafloop in het voorbeen is toontredend. In draf zien we een draf die voldoende ruimte is, maar ook voldoende lichtvoetig met voldoende souplesse, maar zou meer tot dragen mogen komen. Ook het voorbeen iets ruimer mogen uitleggen. En de galop mist nog iets balans en oprichting. Voor deze hengst vandaag ook geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 131 wordt ster verklaard en gaat mee naar de tweede bezichtiging. Drie hengsten zien we terug op de tweede bezichtiging. En dat zijn nummer 124, Theo Herne van het Boetehium. Nummer 128, Wikke KDG. En tenslotte nummer 131, Woendig van de Zomerdiek. Fokkers en eigenaren, gefeliciteerd. Three stallions are going to the second viewing. That's number 124, Theo Herne van het Boetehium. Number 128, Wikke KDG. En number 131, Woender van de Zomerdijk. De eerste van de tweede groep van vandaag is nummer 132, Willem van het Tolhekken. Willem komt uit stam 22 en is geboren op 24 juni 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,20% en een stokmaat van 1,62 meter. Willem is een nakomeling van Johannes 484 en moeder Senna is een stermerrie van Andries 415. Grootmoeder Alland is een stermerrie van Vetsen 349. En overgrootmoeder is Aukje L, een sterpreferente merrie van Heerke 254. Fokker is Astrid ten Bos uit Nijensleek en eigenaar is familie Age-Okkema uit Siegerswoude. The first stallion of the second group is Willem van het Tolhekken, number 132. He is born at 24 of June in 2023. He has a kinship of 18.58%. And his height at withers is 1 meter and 62 centimeters. His father is Johannes 484 and his mother is a star mare from Andries 415.
Gaan we door met nummer 133, Koning van Degmania-Staten. Koning komt uit stam 49 en is geboren op 4 juli 2020. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,98% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Koning is een nakomeling van Nuttigt van Degmania-Staten en moeder Chloe van Degmania-Staten is een stamboekmerrie van Vonger 478. Grootmoeder Margje van de Zonsgaten is ster AA vanuit Peert 411 en overgrootmoeder is Gesina van de Zonsgaten, een sterpreferente merrie van Gerlaf 294. Fokker-eigenaar is DB Dijkman uit Marsum. The next stallion is number 133, Koning van Degmania-Staten. He is born at 4th of July 2020 and his height at withers is 1 meter and 62 centimeters. His father is Nuttigt van Degmania-Staten en his mother Chloe van Degmania-Staten is een stutmare van Vonger 478. Volgende hengst is nummer 134, Jimme B. Jimme komt uit stam 61 en is geboren op 27 juni 2022. Jimme heeft een inteeltpercentage van 1,37% en een stokmaat van 1,64 meter. Jimme is een nakomeling van Teun 505 en komt uit de kroon AA-merrie Pauline B. van Alwin 469. Grootmoeder is de sterpreferente Nicoline van Zugeroord, een nakomeling van Nikle 309. En overgrootmoeder is de stamboekpreferente merrie Lawine van de Kromme Jelte van Tjomme 329. Fokker-eigenaar is H. Bos uit Hierden. Next stallion is number 134, Jimme B. Jimme is born at 27 of June 2022 and his height of withers is 1 meter and 64 centimeters. His father is Teun 505 and his mother is a crown AA mare from Alwin 469.
Catalogus nummer 135. Vallegro Ellemoos komt uit stam 10 en is geboren op 18 april 2022. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,98% en een stokmaat van 1,61 meter. Zijn vader is Maurits 437 en hij komt uit de stermerrie Verline Ellemoos van Nane 492. Grootmoeder is een sterpreferente merrie Willy van Panhuis, een nakomeling van Anton 343. En daarvoor zit de sterpreferente merrie Jijke van Friesburg, een nakomeling van Heerke 254. Vallegro heeft dezelfde moederlijn als Ulbe 506. De fokker-eigenaar zijn H. en J. Jurgensen uit Noordborg. The next stallion is number 135, Vallegro Ellemoos. He is born at 18 of April 2022 and he has a kinship of 17.99%. His height at withers is 1 meter and 61 centimeters and his father is Maurits 437 and his mother is a star mare from Nane 492. Vallegro has the same mother line as Ulbe 506. Nummer 136 is niet aanwezig en dat betekent dat we doorgaan met nummer 137, Waldemar van de Klaster. Waldemar komt uit stam 14 en is geboren op 12 mei 2023. Heeft een inteeltpercentage van 1,17% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Waldemar is een nakomeling van Teun 505 en komt uit de stermerrie Sarine van de Klaster, een nakomeling van Torben 466. Grootmoeder is Lutske van TAF, een stermerrie van Tieme 398. En overgrootmoeder is de sterpreferente merrie TAF, een nakomeling van Verde 350. Fokker-eigenaar is OM Maus uit Kouden. Number 136 is absent. So number 137, Waldemar van de Klaster. He is born at 12 May 2023 and he has a kinship of 17.7%. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters and his father is Teun 505 and his mother is a star mare from Torben 466.
We gaan door met nummer 138, Wispe van der Rijwij. Wispe komt uit stam 2 en is geboren op 24 april 2023. Heeft een inteelpercentage van 0,78% en een stokmaat van 1,58 meter. Wispe is een nakomeling van Johannes 484 en komt uit de ster Sportmerrie Orchidee Rooske Blomke B van Torben 466. Grootmoeder is de ster Sport Preferent en Prestatiemerrie Rooske Blomke B en dat is een nakomeling van Deutschen 420. De overgrootmoeder Blomke B is de sterprestatiemerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaar is Ide Vries van Vliet uit Oosterwolde. Number 138, Wispe van der Rijwij. Wispe is born at 24 of April 2023 and he has a kinship of 17.94%. His height at withers is 1 meter and 58 centimeters. En his father is Johannes 484. The mother is Orchidee Rooske Blomke B, a star sport mare from Torben 466. And grandmother Rooske Blomke B is a star sport preferent and prestation mare from Deutschen 420. Nummer 139, Jip van de Pellendijk. Jip komt uit stam 50 en is geboren op 25 mei 2023. Jip heeft een inteelpercentage van 2,73% en een stokmaat van 1,64 meter. Jip is een nakomeling van Fouke 520 en moeder Mijne van Thijs is een ster AA-merrie van Timon 456. Grootmoeder Britta van der Stoven is een stermerrie van Beert 411 en overgrootmoeder Brenda T. is een stermerrie van Teunus 332. Fokker is Esther Graaf, brethouder uit Aalten en eigenaar is R.J. Rienstra uit Wommels. The last stallion of this group is number 139, Jip van de Pellendijk.
Jip is born at 25 of May 2023 and he has a kinship of 18.05%. His height at Withers is 1 meter and 64 and his father is Fouke 520 and his mother is a Star AA mare from Timon 456.
Dames en heren, de jury is eruit en het woord is weer aan Corrie. Ja, dankjewel. Groep nummer 18. We beginnen met 132. Wordt sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 133. Een hengst met voldoende rasuitstraling, maar die erg klassiek is in zijn bouw, ook voorbeenlengte mist. Hengst zou duidelijk in de bovenlijn sterker mogen zijn, beschikt ook over een erg hellend kruis. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen hebben. In de stap laat hij een voldoende ruime en takmatige stap zien, zou iets meer buiging in het achterbeen mogen laten zien. En in draf blijft deze hengst erg op de voorhand lopen, zou ook meer draging in het achterbeen mogen laten zien. En de galop blijft hij neerwaarts, zou iets meer sprong mogen tonen. Voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 134, een jeugdige hengst met een goede rasuitstraling, mooi in het front, een goede schouderligging. Hengst zou in het ruggedeelte iets sterker mogen zijn, is daar tegenop de lenden weer erg sterk, heeft een voldoende lang kruis. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, maar heeft iets kleine hoeven. In de stap moet de hengst iets meer regelmaat laten zien, is in de afloop van het voorbeen toontredend. De draf is met voldoende buiging, ook met voldoende techniek in het achterbeen, legt het voorbeen ook ruim uit, maar zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Beschikt over voldoende sprong in de galop. Voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 135, een hengst met een voldoende rasuitstraling die iets opwaartser gebouwd mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Is voldoende in de bovenlijn, voldoende lengte in het kruis, maar iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Een hengst die wel beschikt over een goede, ruime en takmatige stap. Maar die in draf iets draaft met een hoog ritme, ook iets meer draging mag laten zien. Maar daar wel een goed voorbeengebruik in de draf laat zien. In de galop zien we liever een galop met iets meer sprong en iets meer lichaamsgebruik. Hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. ...137, een hengst met een goede rasuitstraling, een hele mooie front, veel lengte in de schouder met een correcte bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is fijn en voldoende droog. In stappen laat hij een voldoende ruime stap zien, maar heeft in de bewegingsafloop voor een erg grote slinger in het voorbeen, zowel links als rechts. De draf mist iets kracht en ook zou iets gedragener mogen zijn. De galop is zwaarmoedig en mist iets balans. Deze hengst wordt ook geen ster verklaard en niet doorverwezen. ...138 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...139, een hengst met een hele luxe rasuitstraling, veel front, correcte schouderligging, zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Hengst zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven.
In stap laat je een erg korte stap zien en ook iets gehaast. Zou iets ruimere pas mogen maken. In de draf zien we toch een draf die op dit moment de kracht vanuit het achterbeen mist. Ook iets meer ruggebruik mag laten zien. En in de galop zien we een galop die voldoende ruim gesprongen is, maar nog iets neerwaarts blijft. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing. Uit deze groep, groep nummer 18, zijn 2 hengsten doorverwezen naar de tweede bezichtiging en hebben het sterpredicaat ook ontvangen. Dat zijn nummer 132 Willem van het Tolhekken en nummer 138 Wispe van der Rijwij. Fokkers en eigenaren, gefeliciteerd. There are 2 stallions, Star and on to the second viewing. That's number 132, Willem van het Tolhekken en number 138, Wispe van der Rijwij.
En we gaan door met nummer 140, de eerste hengst van de derde groep, Walt RM. Walt komt uit stam 167 en is geboren op 25 maart 2023. Walt heeft een inteeltpercentage van 0,00% en is 1,60 meter groot. Walt is een nakomeling van Johannes 484 en komt uit Hiemke RM, een stamboekmerrie van Uldrik 457. Grootmoeder is de stermerrie Aukje RM, een nakomeling van Velle 422. En de overgrootmoeder is een ster AA-merrie, Gisette RM, een nakomeling van Jasper 366. Fokker is R. de Ram uit Noordwolde en eigenaar is PAM Botman uit Hoofddorp. The first stallion of this group is number 140, Walt RM. Walt is born at 25th of March 2023 and he has a kinship of 18.38%. His height at withers is 1 meter and 60 centimeters and his father is Johannes 484. His mother is a studbook mare from Uldik 457. Nummer 141, Kanon van Dijkmania Staten. Hij komt uit stam 104 en is geboren op 2 juli 2020. Kanon heeft een inteeltpercentage van 1,37% en de stokmaat is 1,64 meter. Kanon is een nakomeling van Bokker van Dijkmania Staten en moeder is een nakomeling van Jesse 435. Grootmoeder is Sassou van de Zonstaten, een stermerrie van Gjalt 426. En overgrootmoeder is Doetske van de Zonstaten, een ster AA-merrie van Sape 381. Fokker-eigenaar is DB Dijkman uit Marsum.
Number 141, Kanon van Dykmania Staten. He is born on 2 of July 2020 and he has a kinship of 17.91%. His height at withers is 1 meter and 64 and his father is Bokker van Dykmania Staten. His mother, Siso van Dykmania Staten, come from Jesse 435. Catalogus nummer 142, Telemed Afimbo, komt uit stam 187 en is geboren op 7 mei 2022. Heeft een inteeltpercentage van 0,78% en een schofthoogte van 1,65 meter. Telemed is een nakomeling van IME 507 en komt uit de modelsport AA-merrie Deluxe Afimbo, een nakomeling van Heike 482. Grootmoeder is de stermerrie Kwanda van het Hogeland, een nakomeling van Norbert 444. En overgrootmoeder is Siebrich Uterherne, een kroonmerrie van Onne 376. Fokker-eigenaar is Helle Fimbo uit Julsminde. The next one is number 142, Telemeda Fimbo. He is born at 7th of May 2022. And his kinship is 17.95%. His height at withers is 1 meter and 65, and his father is the IME 507. His mother is a model sport AA mare from Heike 482.
We gaan door met catalogus nummer 143, Zlatan van de Shamrock. Zlatan komt uit stam 13 en is geboren op 31 maart 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,78% en een schofthoogte van 1,65 meter. Zlatan is een nakomeling van Fouke 520 en komt uit de sterpreferente merrie Tessa van der Gonda, een nakomeling van Beert 411. Grootmoeder Sanne K. is een sterpreferente merrie van Anne 340. En overgrootmoeder is een sterpreferente merrie A. van de Oostwal uit Oege 267. Fokker is A.G. Karnebeek uit Beckum en eigenaar is Tom Vinnema uit Luttelgeest. The next stallion is number 143, Zlatan van de Shamrock. He is born at 31 of March 2023 and he has a kinship of 18.17%. His height at withers is 1 meter and 65 centimeters and his father is Fouke 520 and his mother is Tessa van der Gonda and her father is Beert 411. Nummer 144, Wopke van Hielstedt-Oostergaat. Wopke komt uit stam 25 en is geboren op 6 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Wopke is een nakomeling van Johannes 484 en komt uit de stermerrie Tjarda van Hielstedt-Oostergaat uit Norbert 444. Grootmoeder is de modelpreferente prestatie AA-merrie Odilia van de Zuurdreed, een nakomeling van Wiert 409. En overgrootmoeder is de stermerrie Regina van Markzaten, een nakomeling van Oltman 317.
Fokker-eigenaar is H.J. Oosterhof uit Zuldrup. Number 144, Wopke van Hilstedt-Oostergaard. Wopke is born at 6th of May 2023. He has a kinship of 18.49% and his height at withers is 1 meter and 65 centimeters. Wopke, his father is Johannes 484 and the mother is a star mare from Norbert 444. His grandmother, Odilia van der Zuurdreed, is a model preferent prestation AA mare from Weert 409. Nummer 145 is afwezig, dus we krijgen 146 in de baan. Walter HFB. Walter komt uit stam 102 en is geboren op 28 juni 2023. Heeft een inteelpercentage van 0,39% en een stokmaat van 1,64 meter. Walter is een nakomeling van Tierde 501. En komt uit de stermerrie Aaltje B, een nakomeling van Reinder 452. Grootmoeder is Aaltje Elske B, een nakomeling van Its 300. En overgrootmoeder is Elske van 't Altlaan, een stermerrie van Jilles 301. Fokker-eigenaar is T.J. Bosma uit Kollemenswaag. Number 145 is not present. So here is number 146, Walter HFB. He is born at 28th of June 2023 and has a kinship of 18.26%. His height at withers is 1 meter and 64 centimeters and his father is Tiede 501. His mother, Aaltje B, is a star mare from Reinder 452.
En de laatste hengst van groep 19 is nummer 147, Wilke. Wilke komt uit stam 43 en is geboren op 27 juli 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 6,45% en een stokmaat van 1,63 meter. Wilke is een nakomeling van Johannes 484 en moeder is de stermerrie Famke van Galinga-Staten, een nakomeling van Eise 489. Grootmoeder is Japke van Galinga-Staten, een stermerrie van Tjalle 454. En overgrootmoeder is de stermerrie Maaike van Galinga-Staten van Tieme 398. Fokker is A.L.H. Effink uit Enter en de eigenaar is familie Age-Okkema uit Siegerswoude. The last stallion of this group is number 147, Wilke. Wilke is born at 27 of July 2023 and he has a kinship of 80.55%. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters and his father is Johannes 484. Mother Famke van Galinga-Staten is a star mare from Eise 489.
En nu volgt de uitslag van groep 19. Het woord is weer aan Corrie. Ja, dankjewel. Dan beginnen we met nummer 140. Een hengst die iets jeugdiger in zijn opdracht mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Ook iets edeler in zijn hoofd kan wel. Met een voldoende front. Ook een correcte bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven. In de stap laat hij een stap zien die kort is, ook iets gehaast. Zou het voorbeen ook iets ruimer daarin weg mogen zetten. De draf laat hij wel een goede draf zien met een goed achterbeengebruik. Kan ook wel iets schakelen, maar blijft erbij nog iets neerwaarts in zijn lichaamshouding. De galop laat hij een voldoende sprong zien, maar is daarin nog iets zwaarmoedig. Hengst wordt vandaag niet sterverklaard en ook niet doorverwezen. Nummer 141, een hengst met heel veel front. Wel een hengst die iets zwaar is in zo'n totale bouw, ook iets gerekt. Die duidelijk op de lenden sterker aangesloten mag zijn. Ook voldoende lengte in het kruis heeft. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven. In de stap laat de hengst een ruime en actieve stap zien. Met een goede tak daarin. In de draf heeft hij voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. De galop is erg onstuimig, heeft daarin erg veel tempo nodig. Hengst wordt vandaag niet sterverklaard en ook niet door naar de tweede bezichtiging. Dan 142, een hengst met heel veel rasuitstraling, heel veel statuur, mooi in het front. Grootramig en lang gelijnd, met een voldoende bovenlijn, ook een hele correcte schouderligging. Het beenwerk moet beslist meer kwaliteit hebben. Vooral in de sprongen zien we toch dat hij meer kwaliteit mag hebben. Is daarin erg foos. De stap is voldoende ruimte, maar zou iets meer regelmaat mogen laten zien. In de draf maakt hij wel een goede houding, maar blijft daar iets kort. En zou iets meer door mogen treden in het achterbeen. In de galop laat hij een opwaartse en handige galop zien met veel sprong. Deze hengst wordt mede vanwege het beenwerk geen ster en geen doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. ...143 wordt sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...144 sterverklaard en door naar de tweede bezichtiging. ...146... Een voldoende jeugdige hengst met veel lengte in het voorbeen. Een hengst die iets rijker in zijn rasuitstraling mag zijn, met name in het hoofd. Heeft wel een lichte hoofd-halsaansluiting, zou ook iets meer lengte in de halsbogen hebben. Hengst heeft een voldoende bovenlijn, beschikt over heel fijn en hard beenwerk van hele goede kwaliteit. In de stap zien we een stap die iets meer tact mag laten zien, ook iets gehaast is. In de draf laat hij een draf zien met voldoende souplesse, ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar zou iets meer tot dragen mogen komen in het achterbeen. In de galop blijft hij erg vlak, zou iets meer sprong mogen tonen. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing. Nummer 147 wordt sterverklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Uit groep 19 zijn er 3 hengsten sterverklaard en door naar de tweede bezichtiging.
Dat zijn nummer 143, Slatan van de Shamrock, 144, Wopke van Hielstedt-Oostergaard en tenslotte 147, Wilke. Fokkers en eigenaren, gefeliciteerd! 3 stallions became star and are on to the second viewing. That's number 143, Slatan van de Shamrock. Number 144, Wopke van de Hielstedt-Oostergaard. And number 147, Wilke. De eerste van de laatste groep voor de pauze is nummer 148, Jip. Jip komt uit stam 12 en is geboren op 6 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,59% en is gemeten op 1,67 meter. Jip is een nakomeling van Johannes 484 en komt uit de stermerrie Linde Berbertje S van Dries 421. Grootmoeder is Berbertje, een stermerrie van Jacob 302 en de overgrootmoeder is Toos, een stermerrie van Rijtse 272. Fokker is AAC Glas Schipper uit Zuid-Schermer en eigenaar is S.J. Ruiter uit Nabeets en Rut Scheik uit Ilai. The first horse of group 20 is number 148, Jip S. Jip is born on the 6th of April 2023. He has a kinship of 18% and his height at withers is 1 meter and 67 centimeters. His father is Johannes 484 and his mother is a star mare from Dries 421.
Nummer 149 is afwezig en daarom gaan we door met nummer 150, Patser van Dijkmania Staten. Patser komt uit stam 49 en is geboren op 8 juni 2021. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,98% en een stokmaat van 1,64 meter. Patser is een nakomeling van Nuttigt van Dijkmania Staten en komt uit de stamboekmerrie Chloe van Dijkmania Staten, een nakomeling van Vonger 478. Grootmoeder Margie van de Zonsgaten is een ster AA-merrie van Beert 411 en overgrootmoeder Gesina van de Zonsgaten is een ster preferentenmerrie van Gerlaf 294. Fokker-eigenaar is DB Dijkman uit Marsum. Number 149 is absent, so here is number 150, Patser van Dijkmania Staten. He is born at 8 of June 2021 and has a kinship of 60.76%. His height at withers is 1 meter and 64 centimeters and his father is Nuttigt van Dijkmania Staten. His mother, Chloe van Dijkmania, is een studboekmer van Vonger 478. Nummer 151, Walt van der Hagenweg. Walt komt uit stam 24 en is geboren op 21 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en een stokmaat van 1,63 meter. Walt is een nakomeling van Auwert 514 en komt uit de stermerrie Fenna K, een nakomeling van Dries 4221. Grootmoeder is Savannah, een kroon dubbel A-merrie uit Bente 412. En overgrootmoeder is de stamboekmerrie uit Faber 348. Fokker is NJM Kooijman uit Schoorl. En eigenaar is SJ Ruiter uit Nijbeets. En Rutschijk uit Ilay. Number 151, Walt van der Hagenweg. He is born at 21 of April 2023 and he has a kinship of 18.1%. His height at withers is 1 meter and 63 centimeters and his father is Auwert 514 and his mother is a starmare
van Dries 4-1. En we gaan door met nummer 152, Wobbe van Burgermerheide. Wobbe komt uit stam 110 en is geboren op 11 mei 2023. Heeft een inteelpercentage van 0,78% en een stokmaat van 1,68 meter. Wobbe is een nakomeling van Ulbran 502 en komt uit de stermerrie Trude van Burgermerheide uit Tjalle 454. Grootmoeder is een Richt van Burgermerheide, een ster AA-merrie van Wiert 409. En overgrootmoeder is Geesje A, een stermerrie van Jurjen 303. Fokker is PH van der Meulen uit Hudegeriep en eigenaar is PAM Botman uit Hoofddorp. The next stallion is number 152, Wobbe van Burgermerheide. He is born at 11 May 2023 and he has a kinship of 18.17%. He has a height of withers of 1 meter and 68 centimeters and his father is Ulbran 502. His mother is a starmare from Tjalle 454.
Nummer 152 is zo heel erg moeilijk te beoordelen, dus we gaan hem doorsturen naar de nakeuring. En we gaan verder met nummer 153, Xanthos van Boeterheideveld. Xanthos komt uit stam 30 en is geboren op 18 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,59% en is 1,67 meter hoog. Xanthos is een nakomeling van Friso 518 en komt uit Roos van de Boeterheideveld, de stamboekmerrie van Saker 449. Grootmoeder is Ardine, een stermerrie van Reitse 272. En overgrootmoeder is Wardi, een sterpreferentenmerrie van Wessel 237. Vakker-eigenaar is Theeduin en Peeklo uit Wijnjewoude. Number 153, Xanthos van Boeterheideveld. Xanthos is born at 18 May 2023 and he has a kinship of 17.48%. His height at withers is 1 meter and 67 centimeters. And his father is Friso 518 and mother's father is Sake 449. Nummer 153 wordt de presentatie stopgezet wegens onregelmatigheid. Mag ook na de nakeuring. Number 152 and number 153 will be going to the re-inspection. Nummer 154, Wierde R. En Wierde komt uit stam 8 en is geboren op 13 maart 2023. Wierde heeft een inteelt van 2,34% en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Wierde is een nakomeling van Alwin 469 en komt uit de sterpreferente Leni van Oostenburg uit Deutschen 420. Grootmoeder is de ster-AA-merrie Nieke Steffi B. van Andries 415. En overgrootmoeder is de sterpreferente Steffi B. van Rijert 337. Vakker-eigenaar is R. de Jong uit Oude Horne. Number 154, Wierde R. Wierde is born at 13 of March 2023. He has a kinship of 18.3%. And his height at withers is 1,66 meter.
His father is Alwyn 469 and his mother is a star preference mare from Deutzen 420. En hiermee zijn we toegekomen aan de beoordeling van de laatste groep voor de pauze van vandaag. 2 hengsten zijn aangewezen voor de nakeuring. En het woord is zometeen aan de juryvoorzitter Corrie.
Ja, de uitslag van de laatste groep van deze ochtend. Een viertal paarden terug, nummer 152 en 153 zijn doorverwezen naar de nakeuring. Beginnen we met 148, die wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 150, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets meer lengte in het voorbeen kan hebben. Een goede schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Is iets hellend en kort in het kruis. Beenwerk moet meer kwaliteit uitstralen. In de stap laat hij een voldoende actieve en takmatige stap zien. Is iets toontredend in de bewegingsafloop in het voorbeen. In het draf laat hij een draf zien die voldoende buiging in het achterbeen heeft, ook voldoende souplesse, maar die qua lichaamshouding iets opwaartser mag zijn. We zien een hengst die een voldoende galop laat zien, ook met voldoende sprong. Hengst wordt vandaag geen sterf verklaard en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. (151) wordt sterf verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. (154) wordt ook sterf verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. En dit was de uitslag van groep 20. 3 hengsten zijn sterfverklaard en door naar de tweede bezichtiging. Nummer 148, Jip S. Nummer 151, Walt van der Hargenweg. En nummer 154, Wierde R. We hebben nu pauze en zijn er met een minuut of 30 ongeveer weer. Tot straks. Three stallions became star and are on to the second viewing. Number 148, Jip S. Number 151, Walt van der Hargenweg. En number 154, Wierde R. We will be back in about 30 minutes.
En we starten weer met groep 21. De eerste hengst is nummer 156, Wiebe T. van Sessing. Wiebe komt uit stam 50 en is geboren op 1 februari 2023. Wiebe heeft een inteeltpercentage van 5,66% en een verwantschapspercentage van 17,96%. De stokmaat is 1,66 meter en Wiebe is een nakomeling van Tjebbe 500 en komt uit een model AA Merrie. Tamke van Nico Stebus, een nakomeling van Uldrik 457. Fokker-eigenaar is Tank uit Vragender. The first stallion of the next group is Wiebe T. van Sessing. Wiebe is born at the 1st of February of 2023. His kinship is 17.96%. And he has a height at withers of 1 meter and 66 centimeters. His father is Tjebbe 500 and his mother is a model AA mare from Uldrik 457. Nummer 157, Jerre aan de Bovenlanden. Jerre komt uit stam 22 en is geboren op 22 maart 2023. Jerre heeft een inteeltpercentage van 0,39% en een verwantschap van 18,23. Zijn stokmaat is 1,63 meter. Jerre is een nakomeling van Maurus 491 en komt uit de stermerrie Ariana van Bumania van Jasper 366. Fokker-eigenaar is Nap van Eyck uit Wilnis. Number 157, Jerre aan de Bovenlanden. Jerre is born at 22 of March 2023 and he has a kinship of 80.23%. His height at withers is 1 meter 63 and his father is Marcus 491 and his mother is a star mare from Jasper 366.
De volgende hengst is nummer 158, Tycho van Wolsum. Tycho komt uit stam 62 en is geboren op 28 maart 2022. Tycho heeft een inteelpercentage van 0,59% en een verwantschap van 18,38. Zijn stokmaat is 1,62 meter. Tycho is een nakomeling van Ulbran 502 en moeder is een Stersport AA-merrie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar is Pietie van den Berg uit Slapperterp. The next stallion is number 158, Tycho van Wolsum. Tycho is born at 28 of March 2022 and he has a kinship of 18.38%. His height at withers is 1 meter and 62. His father is Ulbran 502 and his mother is a Star Sport AA mare from Tjalle 454. Nummer 159, Wonder VE. Wonder komt uit stam 50 en is geboren op 5 mei 2023. Heeft een inteelpercentage van 0,78% en een verwantschap van 16,07. Zijn stokmaat is 1,68 meter. Wonder is een nakomeling van Omer 493 en komt uit de stermerrie van Faber 348. De fokker is H. van Erp uit Winschoten. En eigenaar is Stoeterij Friese Visser uit Heerenveen en MCL Veurink uit Hengelo. The next stallion is number 159, Wonder VE. He is born at the 5th of May 2023 and he has a kinship of 16.07%. His height at withers is 1 meter 68. And his father is Omer 493. Mother's father is Faber 348.
Nummer 160, Wim van der Sleger. Wim komt uit stam 15 en is geboren op 13 februari 2023. Wim heeft een inteeltpercentage van 3,71% en een verwantschapspercentage van 18,45%. Zijn stokmaat is 1,68 meter. Wim is een nakomeling van Auwert 514 en komt uit de modelsport AA-merrie Brecht van Galinga-Staten, een nakomeling van Pier 448. Fokker-eigenaar is Nicky Slegers uit Nuenen. Number 160, Wim van der Sleger. He is born at 13 February 2023 and he has a kinship of 18.45%. His height at withers is 1 meter and 68. His father is Auwert 514 and his mother is a model sport AA mare from Pier 448. De volgende hengst is nummer 161, Zero van de Herenbrink. Zero komt uit stam 28 en is geboren op 3 april 2023. Heeft een inteeltpercentage van 3,91% en een verwantschap van 18,49. De stokmaat van Zero is 1,64 meter. Zero is een nakomeling van Tjebbe 500 en komt uit de ster AA-merrie van Menne 496. Fokker-eigenaar is stal Herenbrink uit Lierder-Holthuis. Number 161, Zero van de Herenbrink. Zero is born at 3 April 2023. His kinship is 18.49% and his height at withers is 1 meter and 64. His father is Tjebbe 500 and his mother is a star AA mare from Menne 496.
Nummer 162, Isbrand van het Pompenblad. Isbrand komt uit stam 50 en is geboren op 27 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 2,15% en een verwantschapspercentage van 18,2%. Zijn stokmaat is 1,65 meter. Isbrand is een nakomeling van Alwin 469 en komt uit de stermerrie van Ulke 339. Fokker-eigenaar is W. Wester uit Sint-Nicolascha. Number 162, Isbrand van het Pompenblad. Isbrand is born at the 27th of April 2023 and he has a kinship of 18.2%. The height at withers is 1,65 meter. And Isbrand, his father is Alwin 469 and his mother is a starmare from Ulka 338. De volgende hengst is nummer 163, Wout van Stal Vrolijk. Wout komt uit stam 115 en is geboren op 21 februari 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 2,34% en een verwantschap van 18,72. Zijn stokmaat is gemeten op 1,66 meter. Wout is een nakomeling van Tierde 501 en moeder is een ster dubbel A-merrie van Bartelen 472. Fokker-eigenaar is J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. The next stallion is number 163, Wout van Stal Vrolijk. He is born at the 21 of February 2023. He has a kinship of 18.72% and his height at withers is 1,66 meter. His father is Tide 501 and his mother is a star double A mare from Bartelen 472.
Nummer 164, Talon von Kriddershof. Talon komt uit stam 44 en is geboren op 13 april 2022. Hij heeft een inteeltpercentage van 2,73% en zijn verwantschap is 17,96. De schofthoogte is 1,66 meter. Talon is een nakomeling van Waander 512 en moeder is een ster-aanmerrie van Maurits 437. Fokker is Manuela Jansen uit Kranenburg. Eigenaar is Bianca Kersten en Manuela Jansen uit Kranenburg. Number 164, Talon von Kriddershof. He is born at 13 of April 2022 and has a kinship of 17.96%. His height at withers is 1,66 m and his father is Waander 512 and mother is a star A mare from Maurits 437. Nummer 165, Zep O. Zep komt uit stam 1 en is geboren op 25 maart 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en een verwantschapspercentage van 17,67. Zijn schofthoogte is 1,67 meter. Zep is een nakomeling van Ulbran 502 en komt uit de kroonsport A-merrie van Jisse 433. Fokker-eigenaar is D. Dijkstra uit Sint-Nicolascha. Number 165, Zep O. He is born of the 25th of March 2023 and he has a kinship of 17.67%. His height at withers is 1,67 m and his father is Ulbran 502 and his mother is a crown sport mare from Jisse 433.
De volgende hengst is nummer 166, Tristan van Buren. Tristan komt uit stam 60 en is geboren op 26 april 2022. Hij heeft een inteeltpercentage van 1,95% en zijn verwantschap is 17,93. De schofthoogte is 1,63 meter. Tristan is een nakomeling van Mathies 504 en komt uit de stersport AA-merrie van Ilke 382. Fokker-eigenaar is J.J. Boelens vanuit Nes. Number 166, Tristan van Buren. He is born on the 26th of April 2022 and he has a kinship of 17.93%. His height at withers is 1 meter 63 and the father from Tristan is Mathies 504. His mother is a Star Sport AA mare from Ilke 382. Nummer 167, Ipe B. Ipe komt uit stam 115 en is geboren op 7 juni 2023. Ipe heeft een inteeltpercentage van 0,78 en een verwantschapspercentage van 17,56%. Zijn schofthoogte is 1,69 meter. Ipe is een nakomeling van Friso 518 en komt uit de stermerrie van Tjalke 397. De fokker is S. van der Bij uit de Tierke en eigenaar is Stoeterij Friese Visser uit Heerenveen en MCL Veuring uit Hengelo. The next stallion is number 167, Ipe B. Ipe is born at the 7th of June 2023 and he has a kinship of 17.56%. His height at withers is 1 meter 69 and his father is Friso 518. His mother is a star mare from Tjalka 397.
Nummer 168, Walda van het Soeskershof. Walda komt uit stam 103 en is geboren op 17 maart 2023. Walda heeft een inteelpercentage van 1,37% en een verwantschapspercentage van 18,38%. Zijn schofthoogte is 1,61 meter. Walda is een nakomeling van Auwert 514 en komt uit de stermerrie van Maurits 437. Fokker-eigenaar is J.F. van Gerwen uit Boekel. The next stallion is number 168, Walda van het Soeskershof. He is born of the 17th of March 2023 and has a kinship of 18.38%. His height is 1 meter and 61 centimeters. His father is Auwert 514 and his mother is a star mare from Maurits 437. Nummer 169, Wodka van een Sonderlediek. Wodka komt uit stam 10 en is geboren op 1 juni 2023. Heeft een inteelpercentage van 0,98% en een verwantschapspercentage van 18,13%. Zijn schofthoogte is 1,65 meter. Wodka is een nakomeling van Tiemen 503 en komt uit de stermerrie van Marcus 491. Fokker-eigenaar is J.Q. Eppinga uit Sondel. The next stallion is number 169, Wodka van de Sonderlediek. He is born at the 1st of June 2023 and he has a kinship of 18.13%. His height at withers is 1 meter 65 and his father is Tiemen 503. His mother is a star mare from Marcus 491.
De volgende hengst is nummer 170, Wiebe EL. Wiebe komt uit stam 97 en is geboren op 24 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,78% en een verwantschap van 18,01. De stokmaat is 1,63 meter. Wiebe is een nakomeling van Fouke 520 en komt uit de stermerrie van Reinder 452. Fokker is EGC Lensen uit Wustwezel en eigenaar is Volmer uit Lunteren. The next stallion is number 170, Wiebe EL. Wiebe is born at 24th of April 2023. He has a kinship of 18.01% and his height at withers is 1 meter and 63. His father is Fouke 520 and his mother is a star mare from Reinder 452. Dan krijgen we nu nummer 171, Fino. Fino komt uit stam 1 en is geboren op 4 juni 2022. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,20% en zijn verwantschap is 17,82. De stokmaat is 1,65 meter. Fino is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit de kroon AA-merrie van Arjen 417. Fokker is K. van de Belt uit Wittelte en eigenaar is EBH van Onselen uit Ansen. Number 171, Fino. Fino is born at 4th of June 2022 and he has a kinship of 17.82%. His height at withers is 1 meter 65 and his father is Marcus 491. His mother is a crown mare AA from Arjen 417.
De volgende hengst is nummer 172, Ivar. Ivar komt uit stam 139 en is geboren op 19 maart 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,20% en een verwantschapspercentage van 17,77. Zijn stokmaat is 1,62 meter. Ivar is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit de stermerrie van Torben 466. Fokker is G. Kiers uit Steggerda en eigenaar is M.R. Zwart en M. Terschuren uit Ureterp. The next stallion is number 172, Ivar. Ivar is born at the 19th of March 2023 and he has a kinship of 17.77%. His height at withers is 1,62 meter and his father is Marcus 491. His mother is a star mare van Torben 466. De volgende hengst is nummer 173, Zacharias van Kippenburg. Hij komt uit stam 28 en is geboren op 10 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,98% en een verwantschapspercentage van 17,97. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Zacharias is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit de kroon Triple A-merrie van Vonger 478. Fokker-eigenaar is H. Eppinga uit Oude Mirdum. The next horse is number 173, Zacharias van Kippenburg. He is born of 10 April 2023 and has a kinship of 17.97%. His height at withers is 1,64 meter and his father is Marcus 491. His mother is a crown Triple A mare van Vonger 478.
De volgende hengst is nummer 174, Ipe van het Rietveld. Ipe komt uit stam 24 en is geboren op 1 maart 2023. Heeft een inteeltpercentage van 0,78% en een verwantschap van 18,05. Zijn stokmaat is 1,63 meter. Ipe is een nakomeling van Tierde 501 en komt uit de stermerrie van Taken 455. Fokker is El Wiersma uit Damboude en eigenaar is Stoeterij Galopper uit Berkel en Roderijs. Number 174, Ipe van Rietveld. He is born at the 1st of March 2023 and he has a kinship of 18.05%. His height at withers is 1,63 meter and his father is Tiede 501. His mother is a star mare from Taken 455. Nummer 175, Wiebe van Tsau. Wiebe komt uit stam 44 en is geboren op 29 maart 2023. Heeft een inteeltpercentage van 1,37% en een verwantschapspercentage van 17,9. Zijn stokmaat is 1,63 meter en Wiebe is een nakomeling van Vonger 478 en komt uit de stermerrie van Tjalle 454. Fokker is G. van der Horst uit Warns en eigenaar is H. Eppinga uit Oude Meerden. Number 175, Wiebe van Tsau. Wiebe is born at the 29th of March 2023. He has a kinship of 17.9% and his height at withers is 1,63 meter. His father is Vonger 478 and his mother is a star mare from Tjalle 454.
Nummer 176, Ivo van Bungarten. Ivo komt uit stam 50 en is geboren op 24 april 2023. Heeft een inteeltpercentage van 2,54% en een verwantschap van 16,88. Zijn stokmaat is 1,65 meter. Ivo is een nakomeling van Waander 512 en moeder is een stermerrie van Omer 493. Fokker is Vanessa Bungarten uit Baar-Vrijlingen en eigenaar is stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Heerenveen. Number 176, Ivo van Bungarten. Ivo is born at the 24th of April 2023 and has a kinship of 60.88%. His height at withers is 1 meter and 65. His father is Wander 512 and his mother is a star mare from Omer 493. ...177 is niet aanwezig en daardoor gaan we door met 178, Wiert H. van Brechtje. Wiert komt uit stam 103 en is geboren op 21 mei 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 0,39% en zijn verwantschap is 17,93. Wiert's stokmaat is 1,64 meter. En hij is een nakomeling van Tierde 501 en komt uit de stermerrie van Torben 466. Fokker is M.W. Havenkamp uit Linden en eigenaar is A. Luttikhuizen uit Kootwijkerbroek en Linda van Wikselaar uit Harskamp. Number 177 is not present. So number 178, that's Wiert H. van Brechtje. He is born at the 21st of May 2023 and he has a kinship of 17.93%. His height at withers is 1 meter 64 and his father is Tiede 501. His mother is a star mare van Torben 466.
De volgende hengst is nummer 179, Xonas van de Dembro Stables. Xonas komt uit stam 50 en is geboren op 10 mei 2023. Heeft een inteeltpercentage van 1,95% en een verwantschap van 18,12. De stokmaat is 1,62 meter. Xonas is een nakomeling van Waandig 512 en komt uit de ster dubbel A-merrie van Alwin 469. Fokker-eigenaar is Dembro Stables uit Mierlo. Number 179, Xonas van de Dembro Stables. Xonas is born at 10 May 2023 and he has a kinship of 18.12%. His height at withers is 1,62 meter and his fodder is Waandig 512. His mother is a star AA mare from Alwin 469. De volgende hengst is nummer 180, Wouter van het Pompenblad. Wouter komt uit stam 115 en is geboren op 19 april 2023. Wouter heeft een inteeltpercentage van 1,17% en een verwantschap van 18,35. De stokmaat van Wouter is 1,64 meter. Wouter is een nakomeling van Tjebbe 500 en komt uit de stamboekmerrie van Maurits 437. Fokker-eigenaar is W. Wester uit Sint-Nicolaascha. The next stallion is number 180, Wouter van het Pompenblad. Wouter is born on the 19th of April 2023 and he has a kinship of 18.35%. His height at withers is 1,64 meter and his fodder is Tjebbe 500. His mother is a studboekmare from Maurits 437.
krijgen we nu nummer 181, Xavi van Veldzicht. Xavi komt uit stam 25 en is geboren op 26 maart 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 1,56% en een verwantschap van 16,41. De stokmaat is 1,62 meter. Xavi is een nakomeling van Wolter 513 en komt uit de kroonpreferente dubbel A-merrie van Schalke 397. Fokker-eigenaar is A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Number 181, Xavi van Veldzicht. Xavi is born on the 26th of March 2023 and he has a kinship of 60.41%. His height at Withers is 1,62 meter. His father is Wolter 513 and his mother is a Crown Preference AA mare from Schalke 397. Nummer 182, Waldemar van een Jukemalene. Waldemar komt uit stam 50 en is geboren op 15 april 2023. Hij heeft een inteeltpercentage van 1,56% en een verwantschap van 17,96. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Waldemar is een nakomeling van Teun 505 en zijn moeder is een ster dubbel A-merrie van Torben 466. Fokker-eigenaar is S. Hartman uit Sekspieren. Number 182, Waldemar van een Jukemalene. Waldemar is born at the 15th of April 2023 and he has a kinship of 17.96%. His height at Withers is 1,64 meter and his father is Teun 505. His mother is a star AA mare from Torben 466.
Nummer 184 heeft zich afgemeld en dat betekent dat catalogus nummer 183 de laatste hengst is die wij vandaag op de straat zullen zien. Nummer 183, dat is Vos. En Vos komt uit stam 18 en is geboren op 22 juni 2022 en heeft een inteeltpercentage van 5,47%. Vos heeft een verwantschap van 17,81 en zijn stokmaat is 1,66 meter. Het is een nakomeling van Waander 512 en komt uit de kroon dubbel-A-merrie van Dries 421. Fokker-eigenaar is Carmen Fidelis uit Kirchentumbach. Number 184 is absent, so number 183 is the last stallion on the street today. This is Vos. Vos is born at the 22 of June 2022 and has a kinship of 17.81%. His height at withers is 1 meter 66. His father is Waander 512 and his mother is a crown mare AA from Dries 421. Met nummer 183 zijn we toegekomen aan een kleine pauze. Over ongeveer een kwartiertje gaan we van start met groep nummer 21, de beoordeling in de kooi. The last stallion was number 183. And we will start in about 15 minutes with the cage.
We gaan van start met nummer 156, Wiebe T. van Sessing. Wiebe komt uit stam 50 en is geboren op 1 februari 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,96% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Wiebe is een nakomeling van Tjebbe 500 en komt uit een model AA-merrie Tamke van Nico Stables, een nakomeling van Uldrik 457. Grootmoeder is Evelien Janneke B., een model sport preferent AA-merrie van Jorn 430. En de overgrootmoeder is Janneke K., een stermerrie van Erik 351. Fokker-eigenaar is Tank uit Vragende. The first stallion in the cage is number 156, Wiebe T. van Sessing. Wiebe is born at the 1st of February 2023. And he has a kinship of 17.96%. His height at withers is 1,66 m. His father is Tjebbe 500 and his mother's father is Uldrik 457. His mother is a model mare and his grandmother, Evelien Janneke B., is a model sport preference AA mare from Jorn 430. De volgende hengst is nummer 157, Jerre aan de Bovenlanden. Jerre komt uit stam 22 en is geboren op 22 maart 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,23% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Jerre is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit Ariana van Burmania, een stermerrie van Jasper 366. Grootmoeder is Noor F., een sterpreferente merrie van Andries 415. En overgrootmoeder is Manna, een stermerrie van Brandus 345. Fokker-eigenaar is Nap van Eyck uit Wilnis. The next stallion is number 157, Jerre aan de Bovenlanden. Jerre is born at 22 of March 2023 and he has a kinship of 18.23. His height of withers is 1,63 m and his father is Marcus 491 and his mother is Ariana van Burmania, a star mare from Jasper 366.
Nummer 157 is veel te onstuimig, is moeilijk te beoordelen, zo mag naar de nakeuring. Number 157 is going to the re-inspection. Nummer 158, Tycho van Wolsum. Tycho komt uit stam 62 en is geboren op 28 maart 2022. Heeft een verwantschapspercentage van 18,38% en een stokmaat van 1,62 meter. Tycho is een nakomeling van Ulbran 502. En de moeder is Janneke van Wolsum, een ster-sport AA-merrie van Tjalle 454. Grootmoeder is Hielkje van Wolsum, een stermerrie van Onne 376. En overgrootmoeder is Hedda, een sterpreferente merrie van Tjerk 329. Fokker-eigenaar is Pietie van den Berg uit Slapperterp. Next stallion is number 158, Tycho van Wolsum. Tycho is born at 28th of March 2022. And he has a kinship of 18.38%. His height at withers is 1,62 meter, and his father is Ulbran 502, and his mother is a star sport mare from Tjalle 454. Nummer 159, Wonder VE. Wonder komt uit stam 50 en is geboren op 5 mei 2023. Heeft een verwantschap van 16,07% en een stokmaat van 1,68 meter. Wonder is een nakomeling van Omer 493
en komt uit Yildau SR, een stermerrie van Faber 348. Grootmoeder is Lopke Jeltje R, een stermerrie van Olrik 383. En overgrootmoeder is een stermerrie Jeltje R, een nakomeling van Dirk 298. Fokker is H. van Erp uit Winschoten. Eigenaar is Stoeterij Friese Vis uit Heerenveen en MCL Veurink uit Hengelo. The next stallion is number 159, Wonder VE. Wonder is born at the 5th of May 2023. He has a kinship of 60.07 and his height at withers is 1 meter and 68. His father is Omer 493 and his mother is Yildau SR, a star mare from Faber 348. Nummer 160, Wim van de Sleger. Wim komt uit stam 15 en is geboren op 13 februari 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,45% en een stokmaat van 1,68 meter. Wim is een nakomeling van Auwert 514 en komt uit de modelsport AA Merrie Brecht van Galinga-Staten, een nakomeling van Pier 448. Grootmoeder is de stersportprestatie A. Merrie Klaske van Galinga-Staten, een nakomeling van Tjalle 454. En overgrootmoeder is de sterpreferente prestatiemerrie Nienke van Galinga-Staten uit Anton 343. Fokker-eigenaar is Nicky Slegers uit Nuenen. The next stallion is number 160, Wim van de Sleger. Wim is born at 13 February 2023 and he has a kinship of 18.45%. His height at withers is 1 meter 68 and his father is Auwert 514. His mother is Brecht van Galinga-Staten, een model sport AA mare van Pier 448. His grandmother is Klaske van Galinga-Staten,
a Star Sport Prestation A mare from Tjalle 454. Nummer 161, Zero van de Herenbrink. Zero komt uit stam 28 en is geboren op 3 april 2023. Zero heeft een verwantschapspercentage van 18,49% en een stokmaat van 1,64 meter. Zero is een nakomeling van Tjebbe 500 en moeder Herenbrinks Hilly is een ster dubbel A-merrie van Menne 496. Grootmoeder is Toet van de Herenbrink, een stermerrie van Alwin 469. En overgrootmoeder is Hilligje van de Stoven, een stermerrie van Leffert 306. Fokker-eigenaar is Stal Herenbrink uit Lierder-Holthuis. Number 161, Zero van de Herenbrink. Zero is born at 3 April 2023 and has a kinship of 18.49%. His height at withers is 1 meter 64 and his father is Tjebbe 500. His mother, Herenbrinks Hilly, is a star AA mare from Menne 496.
Nummer 162, Ysbrand van het Pompenblad. Ysbrand komt uit stam 50 en is geboren op 27 april 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en een stokmaat van 1,65 meter. Ysbrand is een nakomeling van Alwin 469. En moeder Talita van het Pompenblad is een sternakomeling van Ulke 338. Grootmoeder is Inge H., een stermerrie van Jurjen 303. En overgrootmoeder Fadau is een sterpreferente merrie van Peke 268. Fokker-eigenaar is W. Wester uit Sint-Nicolascha. Number 162, Ysbrand van het Pompenblad. Ysbrand is born at the 27th of April 2023 and he has a kinship of 18.2%. His height at Withers is 1 meter and 65 and his father is Alwin 469. Mother Talita van het Pompenblad is een starmare van Ulke 338 en grandmother Inge H. is een starmare van Jurjen 303.
De jury die is er inmiddels uit en het woord is aan Corrie. Ja, dankjewel. De uitslag van groep 21, nummer 156, wordt sterverklaard en gaat door. Nummer 157 hebben we doorverwezen naar de nakeuring. Dan komen we nu bij 158. Een hele rassige hengst met heel veel statuur en heel mooi in het front. Lichte hoofd-halsaansluiting, een goede schouderligging. Ook correct in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende in het achterbeen. Ook voldoende buiging en voldoende ruimte. De galop is makkelijk en voldoende ruim gesprongen. In de stap zien we een stap die toch beperkt is. Soms de regelmaat en de tact iets mist. En de hengst is erg toontredend in het voorbeen. Deze hengst wordt vandaag geen ster en ook geen doorverwijzing. Dan nummer 159. Een hengst die iets edeler in zijn rasuitstraling mag zijn. Ook iets jeugdiger in zijn opdruk. Is erg neerwaarts in de romprichting. Heeft een goede schouderligging. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Het beenwerk is iets sabelbenig en zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap laat hij een ruime en actieve stap zien. Is iets toontredend in de bewegingsafloop voor. In de draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Laat ook een draf zien met een goede souplesse. Hengst beschikt over een hele makkelijke en voldoende gesprongen galop. Voor deze hengst geen sterverklaring en geen uitnodiging. ...160 wordt sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...161 wordt ook sterverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. En 162 ook sterverklaard en door naar de tweede bezichtiging. Vier hengsten zien we terug tijdens de tweede bezichtiging. Namelijk 156 Wiebete van Sessing. Nummer 160 Wim van der Sleger. Nummer 161 Zero van de Herenbrink. En nummer 162 Isbrand van het Pompenblad. En alle vier hebben ze ook het sterpredicaat ontvangen. Fokkers en eigenaren, gefeliciteerd. Four stallions got to become star and are on to the second viewing. Number 156, Wiebete van Sessing. 160, Wim van der Sleger. 161, Zero van de Herenbrink. En number 162, Isbrand van het Pompenblad.
De eerste hengst van groep 22 is nummer 163, Wout van Stal Vrolijk. Wout komt uit stam 115 en is geboren op 21 februari 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,72% en een stokmaat van 1,66 meter. Wout is een nakomeling van Tierde 501 en zijn moeder Bente is een ster AA-nakomeling van Bartelen 472. Zijn grootmoeder is Janke van de Wigeri, een sterpreferente merrie van Abel 344. En zijn overgrootmoeder is een stermerrie Margje D. van de Wigeri, een nakomeling van Riepke 321. Fokker-eigenaar is JJA Vrolijk uit Ommeren. The next stallion is number 163, Wout van Stal Vrolijk. Wout is born at the 21st of February 2023 and he has a kinship of 18.72%. His height at withers is 1,66 meter and his father is Tiede 501. His mother is a star AA mare from Bartelen 472. De volgende hengst is nummer 164, Talon van Krinneshof. Talon komt uit stam 44 en is geboren op 13 april 2022. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,96% en een stokmaat van 1,66 meter. Talon is een nakomeling van Waander 512 en moeder is een ster A, merrie Maaike P. van Maurits 437. Grootmoeder is stermerrie Tonia E. van Feitse 293 en overgrootmoeder is de stermerrie Duke M. van Ulke 338. Fokker is Manuela Jansen uit Kranenburg en eigenaar is Bianca Kersten en Manuela Jansen uit Kranenburg. The next stallion is number 164, Talon van Krinneshof. Talon is born at 13 April 2022 and he has a kinship of 17.96%. His height at withers is 1,66 meter
and the father is Wander 512. Mother is Maaike P, a star A mare van Maurits 437. Nummer 165, Zep O. Zep komt uit stam 1 en is geboren op 25 maart 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,67 en zijn stokmaat is 1,67 meter. Zep is een nakomeling. Zep is een nakomeling van Ulbran. Oh. ...165 is niet in de kooi, dus we gaan door met nummer 166. Tristan van Buren. Tristan komt uit stam 60 en is geboren op 26 april 2022. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,93% en een stokmaat van 1,63 meter. Tristan is een nakomeling van Mathies 504 en komt uit de Ster Sport Dubbel A-merrie Wiemet van het wisselend tij, een nakomeling van Ilke 382. Fokker-eigenaar is J.J. Boelens uit Nes. Number 165 is absent in the cage, so we are looking to number 166, Tristan van Buren. Tristan is born at 26th of April 2022 and he has a kinship of 17.93%. His height at withers is 1,63 meter and his father is Mathies 504. His mother is a Star Sport Double A mare from Ilke 382.
Nummer 167, Ipe B. Ipe komt uit stam 115 en is geboren op 7 juni 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,56% en een stokmaat van 1,69 meter. Ipe is een nakomeling van Friso 518 en zijn moeder is een stermerrie Agnes B. van Tjalke 397. Grootmoeder is ICM, een stermerrie van Oldman 317. En overgrootmoeder is Oeke van de Wigerie, een sterpreferente merrie van Heerke 254. Fokker is S. van der Bij uit de Tierke en eigenaar is stoeterij Friese Visser Heerenveen en MCL Veurink uit Hengelo. Number 167, Ipe B. Ipe is born at 7 June 2023. He has a kinship of 17.56% and his height at withers is 1,69 meter. His father is Friso 518 and his mother is Agnes B., a starmare van Tjalke 397. Dan gaan we door met nummer 168, Walda van het Soeskershof. Walda komt uit stam 103 en is geboren op 17 maart 2023. Heeft een verwantschapspercentage van 18,38% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Walda is een nakomeling van Auwert 514 en komt uit de stermerrie Klassien van de Friese Peel, een nakomeling van Maurits 437. Grootmoeder is Aukje van Ravensbos, een sterpreferente merrie van Riepke 321. En de overgrootmoeder is Jildau van Bolsert, een stermerrie van Nammen 308. Fokker-eigenaar is JF van Gerwen uit Boekel.
The next stallion is number 168, Walda van Soeskeshof. Walda is born at the 17th of March 2023 and he has a kinship of 18.38%. His height at withers is 1 meter 61 and his father is Auwert 514. His mother is a star mare from Maurits 437. De volgende hengst is nummer 169, Wodka van de Sonderlediek. Wodka komt uit stam 10 en is geboren op 1 juni 2023. Heeft een verwantschapspercentage van 18,13% en een stokmaat van 1,65 meter. Wodka is een nakomeling van Tiemen 503 en komt uit de stermerrie Famke BL. Een nakomeling van Marcus 491. Grootmoeder is Greta BL, een stermerrie van Nano 372 en overgrootmoeder is Jildau van Friesburg, een preferente merrie van Oere 267. Fokker-eigenaar is JQ Eppinga uit Sondel. The next stallion is number 169, Wodka van de Sonderlediek. Wodka is born at the 1st of June 2023 and he has a kinship of 18.13%. His height at withers is 1 meter 65 and his father is Tiemen 503. His mother is Famke BL, a star mare from Marcus 491.
En de laatste hengst van groep 22 is nummer 170, Wiebe EL. Wiebe komt uit stam 97 en is geboren op 24 april 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,01% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Wiebe is een nakomeling van Fouke 520 en hij komt uit stermerrie Theober van het Middengras, een nakomeling van Reinder 452. Grootmoeder is de stermerrie Wensje van de Weertshof, een nakomeling van Jitse 361. En overgrootmoeder is Ilkjen van Skuzum, een stermerrie van Jochem 259. Fokker is EGC Lensen uit de Wustwezel en eigenaar is Volmer uit Lunteren. And the last stallion of group 22 is number 170, Wiebe EL. Wiebe is born at 24th of April 2023 and he has a kinship of 18.01%. His height of withers is 1,63 meter and his father is Fouke 520. His mother is a star mare from Reinder 452.
En inmiddels zijn we aangekomen bij de uitslag van de beoordeling van groep 22. Het woord is aan Corrie. De uitslag van groep 22. We beginnen met nummer 163. Die wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 164. Een hengst met veel rasuitstraling, ook lang gelijnd. Met een lange, voldoende verticale hals, correcte schouderligging. Is ook correct in de bovenlijn, is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is erg sabelbenig, is voldoende qua kwaliteit, heeft royale hoeven. Hengst is iets hol in het voorbeen. In de stap zien we toch een stap die duidelijk kracht en buiging mist. Hij schuift het achterbeen iets onder de massa. In draffen zien we dit eigenlijk ook terug. Weinig krachtig vanuit het achterbeen. Mist daarbij ook het lichaamsgebruik. De galop is met voldoende sprong en voldoende opwaarts. Deze hengst wordt geen ster en geen doorverwijzing. (166) wordt ster en wordt doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Nummer 167, een hele grootramige, langgelijnde hengst. Met een lange hals, een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap zien we een stap die erg kort is, ook iets gehaast. Zou iets meer de pas mogen afmaken, ook iets meer de rug mogen loslaten in de stap. In de draf loopt deze hengst iets uit elkaar. Zou iets meer draging in het achterbeen mogen zien en laten zien en ook even iets meer balans. Hetzelfde zien we terug in de galop. Een galop die erg uit elkaar is en waarbij de hengst meer lichaamsgebruik moet laten zien. Dus geen ster en geen doorverwijzing. (168). Een hengst met een goede rasuitstraling die iets jeugdiger opdruk mag hebben, ook iets langgelijnder mag zijn. Is een hengst die iets strak is op het lendengedeelte, ook erg hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap zien we een korte pas die iets gehaast is, zou iets meer de rug ook los mogen laten in de stap, ook iets meer tact tonen in de stap. En de draf zien we toch een draf met veel souplesse, ook veel atletisch vermogen, maar blijft daarin iets neerwaarts. De galop is ruim en correct gesprongen. Voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. 169 wordt ster verklaard en doorverwezen. Nummer 170, een hengst met voldoende
rasuitstraling die iets vroeg rijp is. Een hengst met een correcte schouderligging, ook veel schoft. Is vrij sterk in de bovenlijn. Het beenwerk is hard en correct in de bewegingsafloop voor. Ook een beenwerk met royale hoeven. In de stap blijft deze hengst iets kort. Zou ook iets actiever mogen doorstappen. Iets meer buiging in het achterbeen mogen laten zien. In draven draaft de hengst met voldoende buiging, ook voldoende ruimte. Deze hengst beschikt over ook een correcte galop met veel sprong. Hengst wordt geen ster en geen doorverwijzing. Uit groep 22 hebben 3 hengsten het sterpredicaat in ontvangst mogen nemen. En die zien we dan dus ook terug tijdens de tweede bezichtiging. En dit is nummer 163, Wout van Stal Vrolijk. Nummer 166, Tristan van Buren. En nummer 169, Wodka van een Sonderlediek. Fokkers en eigenaren, gefeliciteerd. Three stallions became star and are going to the second viewing. Number 163, Wout van Stal Vrolijk. Number 166, Tristan van Buren. En number 169, Wodka van een Sonderlediek. En we gaan verder met groep 23. Als eerste in de baan 171, Fino. Fino komt uit stam 1 en is geboren op 4 juni 2022. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,82 en een stokmaat van 1,65 meter. Fino is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit de Kroon AA-merrie Berber L, een nakomeling van Arjen 417. Grootmoeder is de sterpreferente Hedwig L uit Brandus 345. En overgrootmoeder is de stersportpreferente A-merrie Ulske van Koningsland van Olaf 315. Fokker is K. van den Belt uit Wittelte en eigenaar is EBH van Onselen uit Ansen. The first stallion of the next group is number 171, Fino. Fino is born at the 4th of June 2022 and he has a kinship of 17.82%. His height at withers is 1 meter and 65. His father is Marcus 491 and his mother is the Crown AA mare Arjen 417.
Nummer 172, Ivar. Ivar komt uit stam 139 en is geboren op 19 maart 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,77 en zijn stokmaat is 1,62 meter. Ivar is een nakomeling van Marcus 491 en komt uit de stermerrie Rianne van het Wieldpaard, een nakomeling van Torben 466. Grootmoeder is Annie van het Wieldpaard, een sterpreferente merrie van Teunis 332. En overgrootmoeder is Aaltje, een stermerrie van Oeger 267. Fokker is G. Kiers uit Steggerda en eigenaar is MS Zwart en M. te Schuren uit Ureterp. Number 172, Ivar. Ivar is born at 19 March 2023 and his kinship is 17.77. His height at Ridders is 1,62 meter and his father is Marcus 491. His mother is a starmare van Torben 466. Nummer 173, Zacharias van Kippenburg. Zacharias komt uit stam 28 en is geboren op 10 april 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,97% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Zacharias is een nakomeling van Marcus 491 uit de kroon AAA-merrie Albertje van de Munnikenleerne, een nakomeling van Vonger 478. Grootmoeder is Harma van Bouwenkleerster, een stermerrie van Andries 415. En overgrootmoeder is Reinau van Bouwenkleerster, een stermerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaar is H. Ebbinga uit Oude Mirdum. Number 173, Zacharias van Kippenburg. He is born at the 10th of April 2023. And he has a kinship of 17.97%. His height at Withers is 1,64 meter and his father is Marcus 491. His mother is Albertje van de Munnikenleerne, a crown
Triple A mare from Vonger 478. Nummer 174, Ipe van Drijtfield. Ipe komt uit stam 24 en is geboren op 1 maart 2023. Heeft een verwantschapspercentage van 18,05 en zijn stokmaat is 1,63 meter. Ipe is een nakomeling van Tierde 501 en zijn moeder is een stermerrie van Taken, Veerle van Schever. Grootmoeder is Harmke L. van de Weidemeren, een stermerrie van Pier 448. En overgrootmoeder is Isa van de Smalbemde, een stermerrie van Gerlof 294. Fokker is El Wiersma uit Damboude en eigenaar is stoeterij Galopper uit Berkel en Roderijs. The next stallion is number 174, Ipe van Drijtfield. Ipe is born at the 1st of April 2023 and he has a kinship of 80.05%. His height at withers is 1,63 meter and his father is Alwin 501. His mother is a star mare from Taken 455.
Nummer 175, Wiebe van Tsau. Wiebe komt uit stam 44 en is geboren op 29 maart 2023. Wiebe heeft een verwantschapspercentage van 17,9% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Wiebe is een nakomeling van Vonger 478 en komt uit Beertje van het Ichteveen, een stemmerrie van Tjalle 454. Grootmoeder is Alefke van Holwerderzaten, een sternakomeling van Hinne 427. En overgrootmoeder is Teuneske K, een stemmerrie van Olaf 315. Fokker is G. van der Horst uit Warns en eigenaar is H. Eppinga uit Oude Middem. The next stallion is number 175, Wiebe van Tsau. Wiebe is born at the 29th of March 2023 and he has a kinship of 17.9%. His height at withers is 1 meter and 63. His father is a Vonger 478 and his mother is a starmare from Tjalle 454. En alweer de laatste hengst van groep 23, dat is nummer 176, Ivo van Bungarten. En Ivo komt uit stam 50 en is geboren op 24 april 2023. Ivo heeft een verwantschap van 16,88% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Ivo is een nakomeling van Waander 512 uit de stermerrie Hetty van Bungarten. Een nakomeling van Omer 493. Grootmoeder is Niske van de Boppelan. Een stemmerrie uit Anders 451. En overgrootmoeder is Ilse Onyx van de Boppelan. Een stersport dubbel A-merrie van Beert 411. Fokker is Vanessa Bungarten uit Baar-Vrijlingen. Eigenaar is stoeterij Friese Visser en mevrouw M.C.L. Veuring uit Heerenveen. The last stallion of this group is number 176, Ivo van Bungarten. Ivo is born at the 24th of April 2023
and his kinship is 60.88%. His height at Withers is 1 meter 65, and his father is Wander 512. His mother is a star mare from Omer 493, and his grandmother is Niske van de Boppelan, a star mare from Anders 451. Dat is lekker, hè? En is het ook wel spannend, hè?
En we gaan door met de uitslag van groep 23. Het woord is weer aan Corrie. Nummer 171 wordt sterfverklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Honderd 172, een hengst met een voldoende rasuitstraling die iets royaler in het front mag zijn. Ook iets meer voorbeenlengte kan hebben. Heeft een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. In het beenwerk is hij voldoende droog en ook correct. De stap is takmatig voldoende ruim, ook voldoende actief. In de draf zien we een draf waarbij de hengst het voorbeen iets ruimer mag wegzetten. Ook iets in het achterbeen iets krachtiger mag doortreden. In de galop blijft hij iets neerwaarts, heeft een hoog tempo nodig. Zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en ook niet door naar de tweede bezichtiging. Nummer 173, een hengst met voldoende rasuitstraling, lang gelijnd met veel voorbeenlengte. Hengst is iets strak in de bovenlijn, zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben, is ook sabelbenig in het achterbeen. In de stap maakt hij een ruime pas, zou iets correcter in de afloop van het voorbeen mogen zijn. In de draf zien we een hengst die toch iets met een te hoog ritme draaft, ook iets meer lichaamsgebruik en oprichting mag laten zien. In de galop zien we een voldoende sprong, maar ook hier zien we toch graag iets meer lichaamsgebruik. Deze hengst wordt vandaag geen ster en niet doorverwezen. Nummer 174, een hengst met heel veel rasuitstraling, heel rijk in het front met een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Hengst is in het beenwerk erg week gekoten in het voorbeen. In de stap zien we een stap die iets ruimer en actiever mag zijn, ook iets meer ruggebruik mag laten zien. In de draf heeft de hengst heel weinig kracht vanuit het achterbeen, zou ook iets meer tot dragen mogen komen. In de galop blijft hij erg neerwaarts, heeft wel voldoende ruime sprong. Deze hengst wordt vandaag geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 175, een hengst die iets luxer in
zijn rasuitstraling mag zijn. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting, wel voldoende front. Hengst zou in de bouw iets opwaartser mogen zijn, ook iets geslotener in de bovenlijn, met name dan op het ruggedeelte. In het beenwerk is de hengst erg week gecoacht, zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben in het beenwerk. Heeft wel beenwerk met hele royale hoeven. Dit is een hengst die erg ruim en actief stapt. In draf laat hij voldoende tact zien, blijft iets op de voorhand, heeft wel een goede buiging in het achterbeen. In de galop zien we een galop met voldoende ruime sprong, zou iets meer lichaamsgebruik daarin nog mogen laten zien. Ook voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 176 wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Straks de eigenaar aan de buitenzijde van de ring. Niet met Uit groep 23 zijn ster verklaard en door naar de tweede bezichtiging. Nummer 171 Fino en nummer 176 Ivo van Bungarten. Fokkers en eigenaren gefeliciteerd. Two stallions became star and are going to the second viewing. Number 171 Fino en number 176 Ivo van Bungarten. De eerste hengst van de laatste groep van vandaag is nummer 178, Wiert H. van Brechtje. Wiert komt uit stam 103 en is geboren op 21 mei 2023. Wiert heeft een verwantschap van 17,93% en een stokmaat van 1,64 meter. Wiert is een nakomeling van Tierde 501 en komt uit de stermerrie Brechtje van de Bijschuur, een nakomeling van Torben 466. Grootmoeder is Reina van het Hiem, een stermerrie van Toitsen 420. En overgrootmoeder is Taapke van het Hiem, een stermerrie van Anton 343. Fokker is M.W. Haverkamp uit Linden. En eigenaar is A. Luttikhuizen uit Kootwijkerbroek en Linda van Wikselaar uit Harskamp. The first stallion of the last group for today is number 178, Wiert H. van Brechtje. Wiert is born on the 21st of May 2023 and he has a kinship of 17.93%. His height at withers is 1 meter 64 and his father is Tiede 501. His mother is Brechtje van de Bijschuur, a starmare from Torben 466.
Nummer 179, Xonos van de Dembro Stables. Xonos komt uit stam 50 en is geboren op 10 mei 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,12% en een stokmaat van 1,62 meter. Xonos is een nakomeling van Waander 512 en moeder Jitske van de Dembro Stables is een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. Grootmoeder is Mindy van de Dembro Stables, een stermerrie van Tjalle 454. En overgrootmoeder is Jitske van de Hamelspoel, een model sport preferent prestatie A-merrie van Teunis 332. Fokker-eigenaar is Dembro Stables uit Mierlo. Number 179, Xonos van de Dembro Stables. Xonos is born at the 10th of May 2023 and he has a kinship of 18.12%. His height at withers is 1 meter and 62. His father is Waander 512. His mother is a star mare, double A mare from Alwin 469. His grandmother is Mindy van de Dembro Stables, a star mare from Tjalle 454. And his great-grandmother is a model sport preference prestation mare from Teunis 332. De volgende hengst is nummer 180, Wouter van het Pompenblad. Wouter komt uit stam 115 en is geboren op 19 april 2023. Wouter heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,64 meter. Wouter is een nakomeling van Tjebbe 500 en komt uit de stamboekmerrie Salia van het Pompenblad, een nakomeling van Maurits 437. Grootmoeder is Deborah van het Pompenblad, een sterk preferente merrie van Vetse 349. Fokker-eigenaar is W. Wester uit Sint-Nicolaasga. Number 180, Wouter van het Pompenblad.
Wouter is born at 19 April 2023. His kinship is 18.35% and his height of withers is 1 meter 64. He is the son of Jebbe 500 and his mother is a studboek mare from Maurits 437. De volgende hengst is nummer 181, Xavi van Veldzicht. Xavi komt uit stam 25 en is geboren op 26 maart 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,41% en een stokmaat van 1,62 meter. Xavi is een nakomeling van Wolter 513 en moeder is de kroonpreferente AA-merrie Tanja van der Meijhoven. Een nakomeling van Tjalke 397. Grootmoeder is Welmoed van het Oostende, een stersport AA-merrie van Jacob 302. En grootmoeder is de stermerrie Eelkje van Oostende, een nakomeling van Oerge 267. Fokker-eigenaar is A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Number 181, Xavi van Veldzicht. Xavi is born at the 26th of March 2023. He has a kinship of 16.41% and his height at withers is 1 meter 62. Xavi is his father is Wolter 513 and his mother is the crown preference AA mare Tanja van der Meijhoven from Tjalke 397.
De volgende in de baan is nummer 182, Waldemar van de Juckermarleene. En Waldemar komt uit stam 50 en is geboren op 15 april 2023. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,96% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Waldemar is een nakomeling van Teun 505 en komt uit de ster dubbel A-merrie Woender van Dijkmania-Staten van Torben 466. Grootmoeder is Lellebel van Dijkmania-Staten van Tjalke 397. En grootmoeder is Nan Abel van de Zonnestaten, een stermerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaar is S. Hartman uit Sekspieren. Number 182, Waldemar van de Juckermarleene. He is born on the 15th of April 2023 and he has a kinship of 70.96%. His height at withers is 1,64 meter and his father is Teun 505. His mother is a star AA mare from Torben 466. De laatste hengst van deze groep is nummer 183 en het is daarmee ook de laatste hengst die zich vandaag presenteert. Nummer 183, Vos. En Vos komt uit stam 18 en is geboren op 22 juni 2022. Vos heeft een verwantschap van 17,81% en zijn schofthoogte is 1,66 meter. Vos is een nakomeling van Waander 512. En zijn moeder is Nidia, een kroon dubbel A-merrie van Dries 421. Grootmoeder is de ster AA-merrie Seike van Tjerk 329. En overgrootmoeder is de preferente Cynthia Anne van Leffert 306. Fokker-eigenaar is Carmen Fidelis uit Kirchentumbach. The last horse of today is number 183, Vos. Vos is born on the 22 of June 2022. He has a kinship of 17.81%.
and his height at withers is 1 meter 66. His father is Wander 5.2 and his mother is the Crown AA mare from Dries 421.
En we gaan door naar de uitslag van groep nummer 24. Dus we geven voor vandaag voor de laatste keer het woord aan Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Nummer 178 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 179 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nummer 180, een hengst die iets edeler in zijn rasuitstraling mag zijn. Iets zwaar in de hoofd-halsverbinding is. Hengst die iets naar voren gebouwd is, ook iets sterker in de bovenlijn mag zijn. Is iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de presentatie in de kooi was hij erg flegmatiek. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets actiever mogen doorstappen. In de draf blijft hij iets op de voorhand lopen, zou iets meer draging in het achterbeen mogen laten zien. In de galop heel weinig sprong en hebben we eigenlijk niet kunnen beoordelen. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en krijgt geen doorverwijzing. Nummer 181, een hengst die iets edeler in zijn rasuitstraling mag zijn, iets edeler in het hoofd mag zijn, wel met een lichte hoofd-halsverbinding. Heeft voldoende lengte in de hals, maar is daarin iets horizontaal. De schouder is voldoende lang, ook een correcte bovenlijn met iets sterke lendenen. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben, met name ook in de voorknieën. De stap is kort en gehaast en mist zo nu en dan iets de takt. In de draf heeft hij erg veel tempo nodig en mist daarbij iets lichaamsgebruik en balans. Ook in de galop zien we een iets neerwaartse galop die iets meer sprong kan tonen. Vandaag geen ster en geen doorverwijzing. Nummer 182, een hengst die iets de jeugdige opdruk mist. Wel veel rasuitstraling met een hele rijk in het front, een goede schouderligging. Ook voldoende in de bovenlijn, zou iets geslotener op het lendengedeelte mogen zijn. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is iets sabelbenig in het achterbeen. In stap is de hengst erg kort, iets gehaast, zou iets ruimer pas mogen maken, ook iets meer de pas af mogen maken. In de draf is de hengst voldoende ruim, zou iets opwaartser in zijn lichaamshouding mogen zijn. In de galop zien we een galop die iets meer sprong en iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Vandaag geen ster en geen doorverwijzing. Dan nummer 183, een grootramige hengst met heel veel front, een hele schuine schouderligging met een lange schouder. Hengst is opwaarts gebouwd met veel voorbeenlengte, ook correct in de bovenlijn. Deze hengst is erg hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar erg gehoekt in het achterbeen. In de stap kan hij meer regelmaat en meer takt laten zien. In de draf maakt hij voldoende ruimte, maar zou meer draging in het achterbeen mogen tonen. En in de galop zou hij meer over de rug mogen springen. Vandaag ook geen sterverklaring en geen doorverwijzing. Dit was de laatste hengst van vandaag. We hebben de derde dag gehad, we zitten op de helft. We hopen nu morgen weer terug te zien bij deze eerste bezichtiging. Bedankt voor uw aanwezigheid en wel thuis.
From group number 24, our 2 stallions became star and are going through to the second viewing. Number 178, Wierthaaf van Brechtje. And number 179, Xonos from Dembro Stables. We hope to see you again tomorrow and we wish you a nice evening.